Nou, dat werkt wel. Ja, het gaat een beetje onder mij door misschien. Ja, de vocals werken ook, hè? Those big poppers of his are glinting with lust. He thinks he looks so great when he goes on the bus. He really looks fine. Tonight's the night. Oh, little lovely lady, here's your night. All smooth faces in a fantasy world. I wish they didn't mingle with my world. Ja, dan moet ja. De zang is wel heel hard zo, want dan, eigenlijk. De zang is vrij hard, dus ja, dan ga ik wat meer schreeuwen, is beter. Ik moet nou een beetje inhouden om de gitaar te horen. Oké. Oh, little lovely lady, here's your night. All smooth faces in a fantasy world. I wish they didn't mingle with my world. With my world. With my world. All smooth faces. Yo. Ja? Ik hoor mezelf wel goed, denk ik. Ja, je staat best wel hard. Oh, sorry. Kut. Volgens mij als je dan nu gaat spelen, dan overstem je jezelf waarschijnlijk. Alright. Ja, zing. Ja? Doe binnen? Ja. Volgens mij wel, ja, voor ons wel goed. Allemaal prima. Ja, ja, ik hoor mezelf. Ja, ah. Ha, ja, hoi, tse. Ja. Hey, Melvin. Wat ben je aan het doen?
kom je zelf. Ja. Nee, dat is wel goed. Ik heb vaak op zo'n monitor moeten spelen, dus dat komt wel goed. Zo sad. Ja, ik heb trouwens deze, key 1 als het goed is, die zit daar alleen in de linker, want die is mono. En die andere is gewoon stereo. De mono of stereo? Bregen oer, we winnen winners. Onderwijs kon het toch mis. Oké. Alright, goed. Ja, gewoon even Heroin spelen. parents do. I don't know which skin you're bound. I'm a bone for your fragile tone. I don't care what people say. I will love you anyway. So lie when I don't care. You wanna die, but you won't share. Say. Ja, we're good. Alleen even een refreintje Fancy Freak even snel doen. Oké, doe maar. Ja. Want dan hebben we ook alles zang. Kijk lekker mannen. There you go. Zijn lead vocals. Ja. Zijn lead vocals. Ja, bij dat... Is jouw vocals goed? Ja, ik kon goed. Maar snel gewoon. Oké, even snel Fantasy Freak een wijntje, ja? Ja. Hè? Zoveel haast hebben we niet. Speel alsjeblieft gewoon even heel lief. Oh, toch wel? Oké, nou dan doen we dit even snel en dan... Ja, sure. Zullen we refrein? Doe nog even Fantasy Freak anders even gewoon. Oké, is goed. Ja? Secretly abuse, sees a little freaky. Not that I can choose. It's a song that made her so fun.
Yeah, I could choose. Here's a song that made me so fun. She's a little freaky, well here she comes. She breaks my heart, cause she's just a fantasy. She breaks my heart, cause she's just a fantasy. She breaks my heart, cause she's just a fantasy. She breaks my heart, cause she's just a fantasy. She breaks my heart, cause she's just a fantasy.
the sun and endlessly cry for our freedom. I fall on my knees and I pray for the key to the lock and this madness to stop, for a face in the crowd to hear my prayer. Can anyone see this is killing me? Gonna break these walls, gonna kick the doors down. I'll never give up on you. You wanna feel alive, get out and fly. I'll never give up on you. Ooh, no, I'll never give up on you. Behind closed doors, nobody knows. I'll never give up on you. Broken, we try to survive. As I'm watching our dreams fall to pieces. Deze mag een heel stuk zachter. Ja, Of ik zing een kilometer stem van Jeff mag zachter. Ja, je mag wat dichterbij. En dan zet ik hem wel zachter. Kun je nu eens proberen? 1, 2. 1, 2, 1, 2. 1, 2, zacht. Mijne klinkt heel dof. Dof, dof, dof. 1, 2, 1, 2, 1, 2. Ja. 1, 2, 1, 2, 2, 2, 2. 2, 1, 2, 2, 2. Mag ik ook nog een klein beetje hoog? 1, 2, 1, 2, 1, 2, ja. 1, 2. En vergelijken met die Deze mag meer hier. andere klinkt die wel. 1, 2, 1, 2. 1, 2, 1, 2. Die klinkt niet beter. 1, 2, 1, 2. Deze klinkt echt 10 keer beter. 1, 2, 1, 2, 1, 2. Can I just swap them around? 1, 2. Je mag hem op onderhouden, deze mic. Met die. 1, 2. Nee? 2. 1, 2, 1, 2. Check, check, check. 1, 2. Oké, dat is beter. En mag ik ook een klein beetje galm? Is dat mogelijk? Oké, cool. I'll never give up on you. Behind closed doors, nobody knows. Broken, we try to survive. As I'm watching our dreams fall to pieces, we're begging, dear God, let this end. Why'd you laugh when I cried as you crushed me inside? Can't you see that I'm not your property? Was goed? Ja, prima. Ja. Gesund. Schenke Mat von dem ersten Begegnen. Sie ist die Sonne aufgegangen mit ihr ganzen Flammen. Zet er maar iets tegen mij aan dan. Want ik zit altijd een eindje eraf. Mannen. Hallo. Wacht maar even. Oh. Ja.
Oh man, mooi. Nu al leuk. Nu al leuk. Kijk. So lang sorgen wir sich, sei gesund, schenke Matt von dem ersten Begegnen. Siehst die Sonne aufgegangen mit ihr ganzen Zerflamm und die Schatten von uns. Ja, dat André. Straks even langs de tij. Nee, hoe heet het? Verrekte kabels ook. Hey, als je wat vraagt, misschien neemt mij ook even met een verhaal als Stavers. Vind ik wel leuk. Ja, nee, natuurlijk. Ik denk dat iedereen even... gespeeld hebben en werkt hebben bij de bedoeling. Ja. Zoiets bedenk maar. Ja, maar waarschijnlijk spreekt hij daar ook al even aan, toch? Denk ik. Tu, ja? André? Tu. Oké. Eerste nummer.
Als het nog donker is. Nee, even altijd hetzelfde, ja? Want het is altijd hetzelfde. Sorry? Wat zei je? Oh. Die gitaar komt ook binnen. Met een microfoontje. Maar ik met Lucette van den Berg is amper. Doet hij het wel? Krijg jij deze gitaar binnen? Ik hoor niks. Oh, ik heb geen monitor. Ja, nee, maar dan weet ik het even. Ja, nee, hij stokkelt heel lichtjes, dus dat je dat... Ja, maar ik hoor mezelf wel. Nee, maar het gaat er ook om dat ze niet denken, oh, we horen één gitaar en is het klaar. Nee, maar Martijn heeft hem wel, hoor. Oké. Is het dan goed zo? Want het is altijd hetzelfde, thuis en overal. Waar hij ook komt, dan smaakt het naar gal. Want het is altijd hetzelfde, thuis en overal. Waar hij ook komt, dan smaakt het naar gal. Hij leeft als het... Avonturen. Bezoek de leukste kindermusea in de regio Arnhem en het Rijk van Nijmegen. Of ontdek de meest spannende kastelen in Rivierenland. Gelderland levert je mooie streken. Geldersestreken.nl. Weet je nog? Je kwam thuis met een gebroken hart. Jij snapte niks meer van de wereld en niemand begreep jou. Behalve die ene persoon die je niks hoefde uit te leggen. Ja, dat is nou je moeder. Wat is jouw onvergetelijke moment met je moeder? Deel het met Dio&DA en win een moederdag om nooit te vergeten. Dio&DA, de drogist met aandacht. Laat je inspireren, ontdek de mooiste routes en spring op de fiets. Gelderland levert je mooie streken. Geldersestreken.nl. Nu bij Dio&DA. 25% korting op een nieuwe geur tegen inlevering van je lege parfumflesje. Dio&DA, de drogist met aandacht. Het is weer vreemde maar het weekend vaart door. Bij Noorderwien beginnen, ja dan haast het varelkoor. Dus zet maar loet die radio en zet maar plat van die tv. Van 1 tot 4 Willem de Vries, je radio premier. Noorderwien live, Noorderwien live, Noorderwien live, bij Willem de Vries. En welkom bij het muzikale dwarsplein van Friesland Noorderwind Live. En we vieren hier weer een muzikaal feestje. Natuurlijk mij het erg op morgen, 5 mei. Het is Safir. Landelijk wordt eruit pakt hier in de Leeuwarden met het Bevrijdingsfestival. En we hebben een mooi eigen podium. Daar blikken we op vooruit, maar we doen er nog volle meer artiesten nog. Maar we zien ook een beetje waarom op het Waterrock-festival. Maar dat is eigenlijk het thema van morgen en ik van de Miggy. Straks tussen 3 en 4, daarom de band Restless. We hebben Jan Kobus Seuninga hier. En ik maak even waarom in de tijd. Want 30 jaar verlien zit ik in de organisatie. En toen vreeg ik Erik Enema, die wordt mijn collega, om de presentatie eigenlijk van zijn rekken te nemen. Ik en ik krijg nog steeds hier dat ik hem daar nooit betellen had. Dus we moeten dat nog eens even goed meidje. En toen zei ik van Erik, kom ik vreten Mickey Del als het leuk vindt om het feestje te vieren. Dat leuk dus erbij best Erik, jongen. Een geweldige eer om je in te maaien. Nou eens een keer net als muzikant, maar als co-presentator. Maar dit is een gek. Ja, en lekkere chaos hè, van de Miguel. Ik ga een aantal Waterrockers uitnodigen om van Miggy toch weer om te blikken. Ik een beetje vooruit natuurlijk, dus dat vind ik ontzettend leuk. Ik persoonlijk, met de kindermeester natuurlijk hartstikke goed. Dus lieve vooral het feestje vieren. Maar we beginnen met Lost Frequencies. Oh Lord, hear me turn these words into a song. For them to sing along to when I'm gone. For them to sing along to when I'm gone. Oh Lord, let me be the one to set them free. I will give them every part of me. Put my heart where everyone can see. They can call me whatever they want. Call me crazy. You can call me whatever you want.
that won't change me. I just don't care what the world says. I'm gonna make it. They can call me whatever they want. So what if I am crazy? This is so much harder than I thought, but I will give them everything I've got. One day I am gonna prove them wrong. Oh Lord, let me be the one to set them free. I will give them every part of me, put my heart where everyone can see. Call me crazy, you can call me whatever you want, but that won't change me. I just don't care what the world says. I'm gonna make it. They can call me whatever they want. So what if I am crazy? Crazy van Lost Frequencies. Het is gezellig hier in de studio. Afke Nienke, bist u een toedeel? Nou ja, ik vind het wel lekker. Het maakt gisteren hier vandaag, maar ook eigenlijk net. Ik ben hard bij Martijn en mij. Nee, doe maar net. Nou, eigenlijk wel. Snoep, Noorten, droegewast, lekker. Ja. Ik denk mijn stem gezellig. Ja. Volkert! Goeie. Druk met de vlog bezig? Nee, mooi snoepie. Ja, dat zag ik, ja. Ik kreeg de laatste keer vandaag alweer drop. Nou, en nou dit. Ja. Dat is mooi, Willem. Is er nog wat filmpjes mee nog net? Ja, zeker. Ja, ik even een opwarming van morgen. Hè. Ja, daar ben je morgen ook bij, hè? Ja, dan moet ik de aftermovie. Ja. Ja, of de pre-aftermovie. Ja, zegt maar. Ja, beetje met naam, hè. Goed, jongen, dan mag je nou nog snoep. Ja. Dan krijg ik misschien zo'n dikke buik als die. Dank je wel, jongen. Doe rooksnat, denk ik, hè? Ja. Maar ze eens een keer stapje. Daarom ken ik me nog wel snoepen. Ik doe het publiek even niet. Je zit al die mensen die ik heel goed ken. Imi Jonkman, wat leuk dat je er bent. Welkom. Willem, hoi. Het klinkt wat hol, je komt er even bij. Ze werden natuurlijk druk met de culturele haatstad. Woordrok, Jern, hoe lang bist vrijwillig geweest? Oh, dat soort vragen heb ik net op tarret, Willem, sorry. Ik ben net maar een hele tijd, hè? Heel lang, ja. En je dus zo'n 8, jongens? Zoiets, Het is de perscontact, hè? Yes, ja. Dat ging op een gegeven moment net alleen over Friesland, maar ik een hele soort journalisten wisten Woordrok wat te vinden. Ja, wij hier hadden we 400 journalisten hier. Dus, en nog uit Friesland inderdaad, uit heel Nederland, maar heel Europa. Ja. We hebben zelfs MTV Amerika ooit. Ja, dat was een incidentje, hè? Ja, per ongelukje. Maar de Deftones. Maar de Deftones, ja. Maar dat wie wel een soort van mooi bijvangst of zo. Dat is dan wist als het op MTV America dat daar de naam Woordrok neemt wordt. Dat hier we net op uitzetten, maar het is wel mooi dat het slag is. Als je product Woordrok te danken in die zin dat het een product van leert, hè? Ja, een heel soort. Dat wie wel mijn eerste onreiking is, maar mij het feit dat je iets dwaan en iets organiseren kennen in de cultuursector. En dat wie het eerste wat ik die in de cultuursector. Dus dat wie te gek. En toen dacht ik van, maar je kerst dus misschien ik wil die yield mij verzinnen of zo. Wist wel, dit wil ik wel dwaan als mijn werk. En ik werkte toen hier bij de Omroep. Toen ik begon met Woordrok. Dus dat wie een mooie, of ik kreeg kleer bij de Omroep die periode. En het had eigenlijk wel voor me in wat ik nou doe. En ik denk dat ik nou bij culturele haatstad werk en alle andere culturele dingen die ik doe. Komt wel omdat we bij Woordrok de kans kregen om dat te ontwikkelen. Dus dat, ik heb heel veel te danken aan Woordrok. Los van alle hele mooie herinneringen die we daar natuurlijk kon hebben. En alle heavy metal. Ja, prachtig. Dat die best ingewikkeld natuurlijk. Want op een gegeven moment als bandsverkeepje wist echt helemaal niks meer. Bijvoorbeeld Slayer zei mij, sorry Willem, Slayer zei mij helemaal niks. Bekend haaien. Maar ik maak het wel heel positief over Slayer, dat echt een te gekke band is. Nou die gram nog even halen. Ja. Als je stap je direct naar mij. Dus, ja, clear. No clear met Slayer. Ja. We gaan aan nog via de praat over de muziek en Imi. En een aantal orenmeesters. Rento Bekkema, Paul Bosgra, Jaren de Groot is hier. En nou ja, dan komen straks nog volle meer. Dus wat wordt het een mooie miggie. Johannes, hoe is het met jij? Ja, hartstikke goed. Woordrok, kist u het festival? Ja, dat ken ik wel. Ja, dat vind ik wel leuk. Ja. Nou, we beginnen er hele miggie nog wel. Maar we doen nog volle meer. Onder oren, het had alles met Woordrok te krijgen, maar het stier ik weer op hem zelfs. Doe de Bleker. Kreklien verstoorder. En daarom hebben we Bruno Rummeler vregen om hier te gast te wezen. Maar ik morgen op het festival. En Erik Enema, die stiert bij ze.
Ja, Doer Bleker, ik vind Erik natuurlijk een begrip hier, hè? Ja, dat was natuurlijk een fenomeen. Net alleen nog in Staveren, met de vierde boet en ik. Ja. Ik presenteerde ooit het radioprogramma Radio 18. En de wie Doer Bleker een van de columnisten. En als hij kwam, was een poesie check. En de walm van Fisk eromheen, dan werd het altijd feest. En dat zal Bruno ik beamen kennen. Dat is zijn omkezezer, als ik het goed zei. Ja, klopt. Hij is mijn omke. Ja. Wie die omke. Dat beheerst eigenlijk zijn muzikale erfenis. Nou, ik ben wel een heel groot fan. Dat ben ik altijd geweest. Maar als het nou over de muziek de cd's of hoe bedoel je dat? Ja, de muziek het hij maakt. Daar door ik eigenlijk niks van te sissen. Maar ik ben wel vregen omdat ik zien volgende ben die ik gitaar speelt en die dat misschien mooi interpreteren kan. En dat vind ik wel een hele eer. Ja. Als je een eigen draai wordt op zijn muziek? Ja. Ken dat eigenlijk? Nou ja, hij heeft wel een heel eigen stijl. Maar krijg zo is dat ik nou even in het Stavers overgaan. Nou, dat was zijn stijl wat. Ja. Nou, dan stug deur praten. Maar de muziek ook, als met de matchpuls, dan was dat soms hartstikke moeilijk. Ja, was die maatvoering weer heel apart? Nou, precies. Hij sloeg wel eens een tel over en hij snoepte er wat bij. Maar dat kon altijd. Ja. Alleen als hij dan begeleiden moest, dan was het even puzzelen. Maar het was een dikke eer om met te spelen. Wij doen het natuurlijk wel wat op onze eigen manier. Maar hij heeft zulke geniale dingetjes bedacht. Ja, dat kan je niet beter bedenken. En dat blieft wat het is. Dat is Montejern bij op het Bevrijdingsfestival in Ljouwert. Dat je hem het Wartrock Reuniefestival Ierpenie. Wat doe je nou? Wij doen nu 3 kleine versies samen met André Becker en Paul Bergman. Super eer dat die met spelen willen. Wij doen altijd hetzelfde. Schuldvraag en Ontspoord. Staat allemaal op het album Ontspoord. Wat trouwens die albums ook morgen released worden op Spotify en het digitale kanaal. Dus dat is dus mooi. En het grappige is dat André en ik beide in de winkel werkten. Vroeger ook bij Doeren. Ik denk André is een tikkeltje ouder. Het misschien ook wat langer werkt. Ik heb 2 summers werkt. En zodoende vond het mooi om het in ieder geval eerst met z'n 2 te doen. Zo heb ik op iPop staan. Ja. Nou met z'n 3 omdat we mooi nog een soort van toetsenpartij wat hij dan doet. Of accordeon dan erbij doet. Ja, en morgen is het met de band. Dus dan hebben we nog een drummer erbij, Wopke. En Johan Keus op gitaar. Dan ben we met z'n 5. En dan doen we 4 nummers, 1 wat ruiger. Ja, maar niet, denk ik, wat je hem verwachtte. Geen zwitsokken. Geen zwitsokken. We luisteren, maar heel zo belangrijk Bruno Rummeler en zijn band. Maar muziek van Doer Bleker. Als het nog donker is, dan riet het bussie fut. Erin met de ballen in de bus. Buiten spelen kinders, als het bussie stopt. Met de straal net hij werkt, hij is weer thuis. Hij skelt op zijn vrouw, waar blieft het warme eten. Ik hij had werkt, wat hest uitvreten. De voeten op de tafel, hij pakt de krant. Diverse clubs is het eerste dat hij leest. Hij ziet het naast zijn vrouw en denkt een bloem verdord. Als ik eerlijk ben, die beste tijd is geweest. Maar 's avonds in bed, beloofd dat is beloofd. Kuster als het ook al pine in die hoofd. En het is altijd hetzelfde, thuis en overal. Waar hij ook komt, dan smaakt het naar gal. En laatst maakte Riet, dat is zijn oudste dochter, een mooie tekening. Hij zei die is voor heid. Hij smeet hem in een hoek en zei wat muk hier met. Wat stelt dit voor, morgen beter meid. Maar later bracht men hun naar boven toe. Ze zijn nou niet meer screamen, want hij die is moe. En het is altijd hetzelfde, thuis en overal. Waar hij ook komt, dan smaakt het naar kal. Hij leeft als het ritme van de lopende band. Steeds maar hetzelfde als de lopende band.
het ook weer uit. Hij maakte heibel, de tap ging voor hem dicht. Hij brulde soortjes scoren, dit pik ik niet. En hij sloeg de kroegbaas een bierglas in het gezicht. En met de auto naar huis, hij reed een fietser aan. Maar hij wou beweren, hij merkte er niks van. Want het is altijd hetzelfde, thuis en overal. Waar hij ook komt, smaakt het naar kal. Prachtig nummer en we hebben straks meer van deze treien. En dan zie ik het verhaal nog meer doen over Doeren. Bruno Rummeler dus. Bij me zit Dilana. En die hebben we snel aan de gast. En daar ben ik altijd heel blij mee. Dat zie ik welkom. Dag Dilana, hoe is het met jou? Blied. Ja, blied? Wie heeft jou dat Fries geleerd? Ik hoor het hier om me heen. Het is heel moeilijk. Ja, je hebt wel wat Friese connecties, hè? Ja, heel veel. Mijn bassist. En mijn lieve vriendinnetjes, Gerda en Vrouwke. En jij natuurlijk. Ja, precies. Ja. Klaske Verwaarde. Ja. Je bent hier niet zomaar. Je hebt een nieuwe single uit met een verhaal. Ja, dat klopt. Het is een liedje dat heet Behind Closed Doors. Die heb ik en Jeff Zwart samengeschreven. Voor het Centrum voor Kinder- en Mensenhandel. En ik ben inmiddels ambassadrice geworden voor de CKM. En dat was een heel leuke idee, heel vroeg in het proces om een liedje te schrijven. Voor de bewustheid van mensen. Om meer te weten, meer te leren over mensen en kinderhandel. Vooral hier in Nederland is een hele grote, harde stilte. Dus, taboe, hè? Ja, echt taboe. Vooral wanneer het komt bij mannen. Jongens die ook slaven worden van seksuele misbruik en dat soort dingen. Dus dat is voor mij iets heel, heel diep in mijn hart. En something that I really can relate to a lot. Dus ik ben heel blij dat wij deze liedje hebben. Ja. Ik herinner me naar de twee dames die we wel vaker in de studio hebben. Want je bent al heel lang bezig met Rock Against Trafficking. Natuurlijk in Geerwerk met 4. Maak deze single en je bemoeienis direct weer in dat kadertje. Ja, nou eigenlijk is toen we begonnen met Rock Against Trafficking, hier we van begin gewoon al het idee om een cd op te nemen met verschillende artiesten. En 4 of CKM had dus vrij op een gegeven moment na het eerste benefietconcert in oktober 2016. Om met hun dus samen te werken aan een campagne. Verleden jaar hebben we dus in oktober ook weer een benefietconcert gehad. En gaandeweg is dus het idee ontstaan om een campagnelied voor de nieuwe campagne te lanceren. En daar hebben we Dilana van benaderd. Ja, zij is fantastisch natuurlijk. Ja, geweldig. Ja, net alleen muzikaal, maar ze zet zich er echt net 200% voor in. Nou, ze is het gewoon. Ja. Ze is de belevenis van. Ja. Ze kent heel goed doordragen. En, Nou, ik kan me voorstellen, je als organisatoren, dat het heel belangrijk is dat een artiest is die dat ook inderdaad uitstraalt. Ja, het is eigenlijk wat samen opgaan. Het idee is eigenlijk, uw idee is eigenlijk ontstaan samen met Dilana, het trots verhaal van Dilana. En het breidt zich steeds verder uit. En het gaat nog landelijk, dus... Nu gaat de primeur toch? Wauw, ja, ik ben gek op primeur. Wat komt hier achterom? Dit is dan een noemer. Maar clips, optredens, je moet nog meer ervan? Het is de bedoeling dus dat er een clipopname wordt. En de crowdfundingsactie rint daar nog voor. 12 juni is de lancering van de clip. En dat is echt de start van de campagne. En op 12 juni wordt dan dus die clip lanceerd. En tegelijkertijd wordt er dus ook een rapport aanbeen aan het Tweede Kamerlid van de CDA, Anne Kuikhiet, zal je ook of hier. En dat is een rapport over aangiftebereidheid. Want dat merkt dus ook dat een hele prutte angstig binnen om aangifte te doen. En daar gaat dat rapport dan ook over. En dan gaan ze op 13 juni nog een dag. 14 juni weet ik dan wordt er een project die op middelbare scholen met een theatervoorstelling. Dan wordt de documentaire van Nathan de Vries. En die had een documentaire maken met de Famkes van 4. Die wordt dan vertoond. En een theatervoorstelling. En ja, gaandeweg zoals ik in de gesprekken met CKM kwam ik dat het mooi wie dat er een reden triet wezen zo. En daar is dat campagnelied dus ik voor. Bul voor werk. Je wordt van alles. Ja. Goeie zaak, hè? Leuk. Ja. En vind je het mooi vestje? Ja, ik had een Skofjeline al jet en hij pakte me eigenlijk voort. Dus ik ben er blij mee.
En ik ben blij mee dat Dilana het Joerts live bij u in Noorderwien spelen wil. Je doet het nou akoestisch. Als hij straks de plaat op gaat, is dat dan met een soort bandgeluid of blijft het een akoestisch nummer? Nee, wij hebben een volle bandversie. Dus echt veel meer pop-rock. Heel commercieel eigenlijk voor ons standaard. Maar en wij hebben ook een akoestische versie die wij nu op 24 mei komt die uit online. En nu live spelen. En nu live spelen, ja. Dames en heren, Dilana, live in Noorderwien. How long must we wait for the sun and endlessly cry for our freedom? I fall on my knees and I pray for the key to the lock and this madness to stop, for a face in the crowd to hear my prayer. Can anyone see this is killing me? Gonna break these walls, gonna kick the doors down. I'll never give up on you. You wanna feel alive, get out and fly. I'll never give up on you. I'll never give up on you. Behind closed doors, nobody knows. I'll never give up on you. Broken, we try to survive. As I'm watching our dreams fall to pieces, we're begging, dear God, let this end. Why'd you laugh when I cried as you crushed me inside? Can't you see that I'm not your property? Can anyone please come and rescue me? Gonna break these walls, gonna kick the doors down. I'll never give up on you. You wanna feel alive, get out and fly. I'll never give up on you. I'll never give up on you. Behind closed doors, nobody knows. I'll never give up on you. Why did you turn your back on us? Please don't shut your eyes and walk away now. 'Cause everybody wants the same thing. Every one of us needs love. I'll never give up. No, no. Gonna break these walls, gonna kick the doors down. I'll never give up on you. You wanna feel alive, get out and fly. I'll never give up on you. Behind closed doors, nobody knows. I'll never give up on you. You wanna feel alive, get out and fly. I'll never give up on you. Behind closed doors, nobody knows. I'll never give up on you. Behind closed doors, nobody knows. Behind closed doors, nobody knows. I'll never give up on you. Behind closed doors, nobody knows that I'll fight till the end for you. Ja, mooi. Dilana, Behind Closed Doors. Wat een prachtig nummer. Beautiful song. Dankjewel. Alsjeblieft, graag gedaan. Verder nou, maar de muziek die het ooit betocht, componeert, skreun en zong is toch door de Bleker in uitviering van Bruno en zijn band. Is het versje, het liedje Schuldvraag, wat wel even een introductie nodig had, ook het vorige, doe de song toch meer over het leven dan het iedereen ooit dacht. En dit liedje, dat gaat over
dat je misschien wel eens wat hulp nodig hebt en geen het ziet. Maar dat de klein uiteindelijk misschien toch sterker uit de strijd komen. Guster waar is geweest. Het gaat om de dag van nou. Maar het roofdier dat houdt de prooi vast met scherpe klauw. De tong ben vaak als gif. Steken was het vel. De lekenij begint. Maar het is nog steeds de hel. Duizend dromen binnenleest. De lucht blijft koud en gries. En hij die nog nooit won, gaat berusten in het verlies. De skippen die ben verbrand. Er hangt nog rook op zee. En die kruut dan blijft steeds hangen. Wat hij er ook aan deed. De wind die blijft altijd waaien. Uit dezelfde hoek. Hij blijft dicht en onbegrepen. Op zijn leven, daar rust een vloek. Maar op een dag, dan gaat hij springen. Over het diepste dal. Over de hoogste berg. En iedereen die het merken zal. Hij stelt zichzelf veel vragen, maar een antwoord dat weet hij niet. De rekening is betaald, maar hij staat nog steeds niet kiet. En zijn winter die bleef zo koud, in dat anders zo warme land. Als een blinde zonder stok zoekt hij om die hand. Maar waarom? Want op een dag dan gaat hij springen over het diepste dal, over de hoogste berg. En iedereen die het merken zal. Prachtig. Paul Bergman, André Bekkers en natuurlijk Bruno Rummeler. Morgen vanaf Jelve Twaan in de Arendsteen live. Straks dus ik nog een nummer hier in deze aflevering van Noorderwien Live. Daar hebben we vooruitblikken op morgen. Straks bij Lucette van den Berg en een heel soort van de Water Crew. We zoeken fruit, maar blik ik vooral even waarom op dat festival dat we morgen toch een beetje eren. Straks dus, maar eerst de break. Wanneer je in Friesland en hebben we een stuk kunstgebied, blijf lekker thuis. Kunstgebied Friesland biedt een gratis helje- en bringservice. Geef voor uw telefoonnummer naar kunstgebiedfriesland.nl. Snijn, in Friesland dok. De Joodse bruiloft deel 3. De bijen van de Joodse Mimi en Baren Boers reizen waarom in de tijd in de voetsporen van haar ouders die in de oorlog terug bezet Europa vlechten naar de vrijheid. Om in Spanje te komen met ze rend de Pyreneeën oor. Het was toch een verschrikkelijke tocht. Veel erger dan ik nog van
papier had kunnen voorstellen. Friesland Doc. Snijn bij Omroep Friesland op televisie van 4 uur alle oren. Beste reizigers, de komende tijd wordt op meerdere plekken het spoor voor u vernieuwd. Dat kan gevolgen hebben voor uw treinreis. Dus gaat u er binnenkort een dagje op uit met de trein? Naar de dierentuin? Een dagje shoppen? Op familiebezoek? Check dan kort voor vertrek altijd even de Reisplanner Extra app of de reisplanner op ns.nl. Goede reis! Omroep Friesland. Oorstemt op Dij. Het Frieskenijs bij Omroep Friesland. In Ljouwert worden morgen extra veiligheidsmaatregels genomen in verband met de landelijke 5 mei-viering. Minister-president Rutte en andere Pommeranten komen naar Ljouwert, wat betekent dat er meer beveiliging is als oors. En er wordt ook meer publiek verwachten als gemoenwaai. De gemeente Ljouwert werkt het gear met de Nationale Veiligheidsautoriteit om ervoor te zorgen dat alles goed en veilig verrint. De officiële start van het bevrijdingsfestival is om 11:12 dat minister-president Rutte het bevrijdingsvuur ontsteekt op het Oudehuister Kerkhof. In Holwert en Tenaat wordt het stilstaan bij de dier van de bemanning van 12 vliegtuigen van de RAF. Die daar stellen waren in de simmer van Jontje 43 deelhalen door de Duitsers. Bij de betinking ben ik veteranen uit Canada aanwezig. De jongste van haar is 93. Burgemeester Waanders van de gemeente Dongeradiel hier de veteranen een periolien ekkolation, maar hier doet de gedachte dat het de laatste keer wezen zou. Ja, ik hier net toch 3 vrienden ik in Dokkum. Toen wie het op 5 mei. Nou, ik had nog nooit zo druk zien op de Britstritten in Dokkum. Maar dat ze nou hier binnen om te gedenken in Holwert en Tenaat. Het is echt geweldig. De politie is op zoek naar mensen die meer vertellen kunnen over een dierlijk ongeluk van de Mombetiet in Ljouwert. Bij een onrijding op de kruising van de Hazenstritwai en de Engelse Stritten kwam een fietser om het leven. De vrouw had onrijden terug een vrachtauto. Hoe dat gebeuren kon, werd door de politie onderzocht. Vanwege dat onderzoek is de politie nou op zoek naar Tjoegen. Die willen vregen contact op te nemen met de politie. En Hendrik en Dine Jellema uit Haas vieren haar 70ste trouwdag. Dat is een platina huwelijk. Hendrik Jellema is 93 jaar, zijn vrouw Dine 92. Ze zijn nog heel iets zelfstandig. Maar wat is nou het geheim van een huwelijk van 70 jaar? Dit zeiden ze er zelfs hoor. Ja, nou, we kan elkaar ook wel eens achter het behang plakken. Dat kan ook. Nemen en geven. Ja. Mooi. Vooral geven, denk ik, of niet? Geven en nemen. Ja, dat is zo. Dan het waar. Er is een soort zinnen en maar een beetje wien. Het is een graad of 16. Vannacht dan is het helder en 4 graden. Morgen is de zinnen direct aardig bij. Dan wordt het 18 of 19 graden. Geniet je van jouw eigen tuin. Dat is waar wij Terras en Trends vastien. Meer dan 50 verkeerpunten in Nederland met de naaiste trends in sierbestrating. Tuinhout, boetenverjochting en alle oren tuininrichting. Welkom bij Terras en Trends. Een beleving vol tuininspiratie. terrasentrends.nl. Wat denk je? Bank of crowd? Wat adviseerde Flint? Een zakelijke financieringsmix. Krediet, crowdfunding en subsidie. Want een goed plan is altijd financierbaar. Flint adviseurs en accountants. Op meer dan 60 locaties in het land. Al naast u. Zoek voor verkeerpunten bij jou in de buurt op terrasentrends.nl. Kies de Renault Scenic als je een ruime familieauto zoekt. Of de nog ruimere Grand Scenic als je familie wat groter is. Wil je morgen al met je familie op stap? Kom dan vandaag nog naar de Renault dealer, want ze zijn direct uit voorraad leverbaar. Je rijdt de Scenic zakelijk al vanaf €469 per maand. Bovendien krijg je een accessoirescheck van €1500. Bekijk de voorwaarden op Renault.nl. En wij gaan lekker terug met Noorderwind Live op deze vredemiddag. We hebben vooral vooruitgezocht op het bevrijdingsfestival van morgen. 5 mei, dan vieren we in ieder geval het feest. Net alleen met Noorderwind Live, maar nog volle meer. Straks tussen 2 en 3. Daarom ik Lumberjack, Psychotic Lumberjacks trouwens. Hartstikke leuke jonge band. En van de mikken in deze uitsturing straks nog Lucette van den Berg. En we zullen nog praten vooral over water en al die andere zaken die daarbij jaren. Maar ik kom toch bij Dilana. En ik ga eerst nog even naar Gerda toe. Want Gerda, wat zit er al je voor de rest nog op stapelen? Want toen heeft een mooi t-shirt hoor. Ja. En daar zit nog een verhaal bij? Ja, dat klopt. Deze t-shirten die
bin in beperkte oplagen drukt. En er bin ongeveer nog een 25 van, denk ik. En die bent een keer bij de Saint Store, hier in Ljouwert. Je kunt het ook online bestellen, maar de opbrengsten van je dus volledig naar CKM voor het maatje van de clip. Want ja, daar is heel van nodig natuurlijk. Voor het goede doel dus. Waar stond hem? Daar is het net hier zo aan. Nee. Als wel hier? Sorry, maar ik ga een heel mooi t-shirt. Sekspistol. Oh. Helemaal goed, helemaal goed. Nog even de activiteiten. Wanneer komt het in juni? Wordt een heel drukke maand dus voor je. 12, 13, 14 juni is de campagneweek. En dan in oktober ergens weer. Dus het is continu blijven we terug in. Nieuwe ideeën. Mensen meer weten willen? Eerder een site, Facebookpagina? Op de site van CKM natuurlijk. En onze Rock Against Trafficking Nederland. Ja, Facebookpagina. Dus. Stiepje balletje. Ja, toch? Goed, ik ga naar Dilana. Die krijgt dat prachtige nummer. Daar komen we in Noorderwien absoluut op waarom. Maar er komen clips van en opnames en weet ik al net. Ik vind het heel mooi dat je hem dit nummer live wilde doen. Ik moet even van Fries naar Nederlands nu. Oké, ja, ik snap het. Ja. Ik ook. Vanavond dodenherdenking. Zegt jou dat wat? Want je woont al een tijdje in Nederland natuurlijk. Ja, dit zijn wel bijzondere dagen, hè? Ja, dat zijn echt bijzondere dagen. En ik vind allemaal heel triest natuurlijk, de Tweede Wereldoorlog. Ik heb net van de week heel veel programma's daarover gekeken en heel veel gehuild. En toen denk ik van deze liedje die weer nu gaat spelen is misschien heel goed voor vandaag, voor de betekenis van vandaag. Ja, natuurlijk heel veel respect voor al die mensen die altijd de kinderen zo redden. Toen, back in the day, dat die ene vrouw, ik onthoud haar naam niet, maar ik zag haar op televisie en ik dacht, wauw, wat een heldin. Zo iemand krijg je vandaag niet meer zo vaak. Dat mensen echt hun nek uitsteken voor anderen, in hun leven on the line zetten voor anderen. En mensen die ze niet eens kenden. Dus, dat is bizar aan oorlog, hè? Het slechtste, maar ook het beste komt in mensen boven. Ja, precies. Dat zeg je heel mooi, want dat sloeg mij op. Wauw, dit was zo'n donkere tijd, maar toch krijg je nu al die mooie, echte mooie verhalen die daaruit komt. Ja, ik vind het heel bijzonder. Jij speelt morgen in Groningen? Ja, dat word ik ook net vandaag. Oh, nou ik zeg een aankondiging. Ja, mooi hè? Nee. Moet je me niet vragen waar en hoe laat zeker? Nee, dat was een geintje. Morgen in Groningen tussen 1 en 2 bij de Bevrijdingsfestival op de Stadsmarkt, geloof ik. Gewoon een programma kijken. Het staat wel op internet. Welk nummer gaan jullie doen? Wij gaan nu een eigen liedje van mij, die heet Tears. Dames en heren, Dilana. Get up in the morning, I get down to their level to dance with my demons, to deal with the devil. This polished mask hides the but I could cry the hurricane, and when the tears come pouring down, I really screwed up. Well, I really did. Can we start over? I know it's live. I'm really sorry. And that's live, isn't it? Yeah. This is how live it is. We're really live. Sorry, Jay. Let's do it again. get up in the morning, I get down to their level to dance with my demons, to deal with the devil. I'm tough as nails, baby. I wear these scars like medals. I don't let anybody in. I've built these walls of stone. My sanctuary is all alone, 'cause I've got some tears
tears falling. I've got some fears crying. I'm scared to death. It takes my breath. I've got some tears. I've got some tears. This polished mask hides the pain, but I could cry a hurricane. And when the tears come rushing down, there'll be a flood I might drown. I've got some tears crying. I've got some fears hiding. I'm scared to death. I hold my breath. I've got some tears. I've got some tears falling. Walls crumbling. Earth shaking. Heart breaking. Earth moving. Lightning flashing. Storms brewing. Oh, I've got some tears falling. Walls crumbling. Heaven shaking. Hearts breaking. Earth moving. Lightning flashing. Storms brewing. Ooh, I've got some. I've got some. I've got some. I've got some tears. Wauw. Piekenvel, kippenvel, goosebumps, thank you. Oh, Miretitus, dankjewel. Miretitus. Ja, soms word ik zo, ga ik zo diep in dat liedje dat I lose my way. En dat is niet gebeurd. Dat ik kwam uit mijn droom, zeg maar, en ik denk, waar ben ik nu? welke deel van dat liedje, dat gebeurt zo vaak, Jeff. Het kwam absoluut over, dankjewel. Oh, graag gedaan, dank jullie wel. Dames en heren, Dilana! En Jeff! En Jeff natuurlijk, dankjewel. Ja. Oh, ik ben... Goosebumps. Goosebumps. Mierentieten. Ja, Mierentieten, goed zo. Houden we dat zo. Meer informatie is CKM, dus instituut hier in Ljouwert 4. En de dames zullen je grif nog wel eens wegkomen om net alleen de clip van Dilana en dat nieuwe nummer naar voren te brengen, maar natuurlijk ook het verhaal erachter. Het verhaal van Woltrak straks. Met de hele Woltrak crew hier in de studio. Maar ik het verhaal van Doere Bleker, die ik een paar maand verlien onder de telefoon hier. Ik moest even praten om hem Safir te krijgen, want dat ging net heel goed met Doere. Ik weet het net wel, mijn jongen, ik weet het net. Ik zei, doe mast erbij. Bel me maar. Ik zei, nou regel ik wel vervoer. Nou, dat weer de afspraak, totdat je het bericht krijgt dat hij er net meer is. Ja, dan ga je contact met Bruno en WhatsApp. Het weer best schrikken de eerste dag, hè, van wat gebeurt hier al hier. Hoe hast u dat beleefd? Nou, ik wie de s'nachts wie ik bij Mem. Daar ben ik 1 keer per week eigenlijk 3 hoekers, omdat ik het dreig vind. En toen kreeg ik een appje, omdat ik een telefoontje miste hier van bel me even waarom. Hier de vriendin van mijn huid zijn. En toen bel ik waarom. Ik denk, nou goed, ja, het zal wel wat heftigs wezen. Maar toen zei hij, nou ja, het is net zo leuk. Maar die omke door is verstonden. En toen wie ik heel lang stil. En en toen op een gegeven moment janken. En toen begon ze gewoon even te vertellen, even rust. Op een gegeven moment hier zo in de gaten dat ik er nog minder onder wie als mijn huid, zijn eigen broers is maar. Dus wie het wij wat verdijden aan kennen. Nou, en toen is het helemaal, toen is het wat ringong al jaar. En de dag zie ik daar online om Jalvanjon of zo. Nou ja, en dan komt er in zo'n roes. Hè. Ik ga even naar André toe, want André, ik denk dat toen net samen mij speelst. Nee, ik ken Bruno ook als kleine jongen al. En door een hele grote vriend van mij, als tafels kameraad en stadsgenoot. Ik heb veel met hem speeld, maar ook heel veel met hem werkt in een winkel. Hij heeft mij
ik ken zo'n beetje alle visfileren die er bestaat. En dat wordt op zijn manier aan mij overgebracht. Daar ben ik heel wies met. En we hebben prachtige dingen met de met gemaakt, ook in de winkel en on the road. En ja, prachtig figuur. Ik mis hem enorm. Ik kan me voorstellen. Ik kijk trouwens op een gegeven moment, wat zo vaak zeg ik hem net, Jim maar vaker. Maar toch, Paul, ik verdient denk ik. Het is een icoon, het is een vers plak in Friesland. Hè? Dat zul volgens mij ik zou wezen met Doeren. Ja, zelfs ik ken hem als importfries. Ja. En ik vind het eigenlijk een rotwoord, maar eigen. Ja. En dat had hij absoluut. U's Doeren. Ja, absoluut. Ja, mooie man. Hele mooie man. Ik vind het mooi dat je hem morgen, ik voor het grote publiek nou ook, maar dat je het via al je media en kabels, maar in ieder geval morgen op het podium van Noorderwien, heb nog een eerbetoon dwaan willen. De waarsomstandigheden ben perfect, dus wat dan omlang het komt vooral del. En kom op 10, dames en heren, jou te waan, want dan beginnen deze heren te spelen. Je laatste nummer, welke game dwaan? Nou, wij doen het liedje Ontspoord. En dat is, heb ik uitzocht, het staat ook op het album Ontspoord, wederom, zei ik al. Dit liedje gaat in mijn ogen over hoe Doerde ook was. Hij had de ruige kant, maar eigenlijk vond hij het maar moeilijk, denk ik. Zo voel ik het, ook in dit liedje. Dat hij het gevoel kreeg dat hij niet zichzelf wezen mocht. Dat meesten, die willen wat anders. En soms hoorde je ook wel, dan liep hij bij en zei van nou, weet je wat, 2 nummers. Vertelde André ook. Dan nou, ik vind het niet meer leuk. Je luistert niet, ik ga weg. De groeten. Dat gevoel, dat zat er natuurlijk in en niet voor niks. Maar er zijn 2 kanten, want hij had die entertainment kant, dat ruige, dat bleef er ook altijd in. Want dat zie je ook wel een paar recente filmpjes soms nog. Maar dit wil ik even benadrukken. Het gevoel dat je ontspoort binnen, maar voor jezelf, voor je eigen gevoel niet. Maar dat een ander dat vindt. Zij ik ben de tijd kwijt, doch zie nooit op een klok. En wil ik het weten, dan doe ik gewoon een gok. Ik tel mijn uren niet, mijn dagen hou ik niet bij. En als ik denk aan morgen, dan voel ik mij vrij. Ik kijk niet achterom, ik zoek de horizon. Van al dat uur die dag dat ik mijzelf overwon. Hij zei ik ben de weg kwijt, maar ik weet niet waarheen. Ik hoef het niet te weten, ik heb er niks aan deen. Want dan woon ik weer hier en dan woon ik weer daar. Dan ben ik hier gelukkig en morgen weer heel ver. Ik kan de zon achterna, ik held die licht. Verlang ik naar het donker, dan doen mijn ogen dicht. De wet van de natuur, dat is mijn kompas. Bij een zwerm vrije vleugels zit ik in de klas. Zomaar op een dag tovert hij kleuren in zijn hoofd. Want hij had hem zelf een regenboog beloofd. Zei ik met waakzaam blijven, ik weeg nou ieder woord. Al ben ik uit de rails, ik voel mij niet ontspoord. Een ander die vaak denkt, dat ik voor mijn schaduw vlucht. Die weet niet hoe ik denk, en leef in ruime lucht. Want wat ik achterliet, dat hoort niet meer bij mij. Het poetste al mijn veren, ik begon gewoon opnieuw. De wet van de natuur, dat is mijn kompas. Ik ben een vrije vogel, al loop ik
uit de pas. Heel erg mooi. Paul, André, Bruno, ik zie je morgen. Ja, graag. En dan komt er nog meer bij of niet? Johan Keuze er nog bij en Wop Keuze, drummer. Kijk, rock'n'roll. André, u steekt zijn vinger op, het wordt hem wat kwijt. Nee, ik wil zeggen tot morgen. Tot morgen. Dag jongens, dankjewel. Tot kijk. Mooi, goed. Hier naar de hoek van de studio. Lucette van den Berg zit daar en die had volgens mij hele drukke dagen, of niet? Oh, verschrikkelijke marathon. Ja. Ja, kan niet eens. Wat doe je niet? Precies, wat doe ik niet? Nou, we kennen deze muzikanten als organisator van allerhande festivals. Zit in de Jiddische hoek natuurlijk en dat soort zaken. Best ambassadrice van 5 mei. Ja, leuk hè? Ja. Ja, heel bijzonder. Wat houdt het in? Voor mij houdt het in dat ik eigenlijk de boodschap die ik ook met mijn festival Jiddisch Ways eigenlijk uit heb gedragen, dat iedereen mee mag doen. Ja. En dat iedereen, als je maar naar elkaar luistert en naar elkaar kijkt, dat je dan de prachtige dingen ziet van een ander mens. Hoe ga je dat morgen uiten? Of ga je vanavond al, hè? Ja, nou er is afgelopen maandag is er een interview gedaan, want het schijnt dus tijdens herdenking een interview doen en zingen, dat wordt veel. Daarin geef ik echt wel mijn visie op vrijheid, maar ook op zijn wie je bent en mogen zijn wie je bent. Ik zing vanavond tijdens de herdenking een kaddish. En een kaddish is in de Joodse traditie een dodengezang. Wat wij zingen als iemand is overleden. Bijzonder daaraan is dat je niet zegt, och wat erg, Pietje is dood. Maar je prijst eigenlijk God of Hashem, zoals wij dat zeggen. En in dit geval is het een Jiddische kaddish. Want in principe zou ik het niet mogen doen, hè, want het is een mannending. En het is niet alleen maar voor Joodse mensen die zijn gevallen, maar voor iedereen die is gevallen. Dus iedereen wordt betrokken. En het is doodeng, want het is helemaal a cappella. Ja. Welk nummer ga je doen nu? Ik ga nu zingen Azoy Lang. Het is een lied wat ik morgen ook zing bij, in de Blokhuis Poort. Bij die prachtige verhalen die worden verteld. En ik werk samen met André Boers met de Joodse bruiloft. Dus zing ik dit ook. Ik ben heel benieuwd. Straks alle adressen en tijden nog wel even op een berichtje. Dit is in ieder geval live in Noorderwien, Lucette van den Berg.
gesund, oi, sei gesund, Zeit zu gehen, muss man gehen, sei gesund, Zeit zu gehen, muss man gehen. Sei gesund, oi, sei gesund, Zeit zu gehen, muss man gehen. Sei gesund, Zeit zu gehen, muss man gehen. Prachtig, dank je. Lucette van den Berg, indrukwekkend. Wat een stem. En ik let ze hier krijgen achter de vleugel. Even kwart, ja, want moeders en dochters, is er weer een heel oor project of niet? Ja, nou eigenlijk weer in hetzelfde thema. Maar dat gaat over al die prachtige vrouwen uit heel veel verschillende culturen in de Vrijheidswijk. Ja. En het is geweldig. Het is één feest. We zijn al maanden aan het koken met elkaar. Dus ik heb heel veel fantastische recepten geleerd. Er komt morgen een receptenboek van de Vrijheidswijk uit. Ik las zoiets, ja. Ja, echt heel mooi. Eigenlijk met allemaal kleurenfoto's, leuke teksten. En ja, we vieren eigenlijk de schoonheid van de Vrijheidswijk. En vooral de prachtige mensen die er wonen. Zo op de Facebookpagina van Lucette. En dan kist al die projecten. Maar ik krijg 5 mei. In ieder geval, de Vrijheidsweek zit helemaal op kop. Dat is een prachtig project. Daar ga ik pro lezen. Moeders en dochters, daar is verantwoordelijk voor. Maar de Blokhuis Poort, hoe let precies trouwens? Geen idee. Ja, nee? Weet je, ik moet morgenochtend ben ik eerst bij de ouderen ontbijt. En dan word ik per jeep afgevoerd naar de Blokhuis Poort. Om op tijd daar te kunnen zijn. Nou, het is zo'n dag. Als er mooi aan in je echt kapot op een bank zit, dan is het Lucette van den Berg wel. Dankjewel, succes. Mooi dat je er was. Graag gedaan. Dit weer de eerste horen van Noorderwind Live. Straks dus het Waltrock verhaal. Met wrestlers hier in de studio. De complete Waltrock crew. En Jan-Kobus Seuninga. Dus we blikken wel degelijk vooruit op dat prachtige festival. En dat al hier natuurlijk op 4 mei, het Bevrijdingsfestival. Maar eerst... Meestal kan dan tune. Ja, en dan weer al. Wat je smaak ook is, het kant-en-klare recept voor jouw nieuwe keuken staat in het 100 pagina dikke keukenboek van Superkeukens. Vraag hem gratis aan op superkeukens.nl. Zo doen wij het. Superkeukens. Superkeukens vindt u bij Home Center in Wolvega, bij Kabega Wonen in Buitenpost en in Leeuwarden. Bij Plus houden we van goed eten. En dan bedoelen we lekker en verantwoord. Daarom vind je bij ons veel vlees met het Beter Leven keurmerk van de Dierenbescherming. Zoals blond Aquitaine rundvlees, met 2 sterren Beter Leven. Zo zijn wij nu voor de 4e keer uitgeroepen tot meest verantwoorde supermarkt van Nederland. En daarom deze week Plus Beter Leven culinaire beenham per 500 gram van €5,99 voor €3,49. Plus, goed eten, daar houden we van. Het zijn weer de Tefal Recycle Weken bij Blokker. En dat betekent 30% korting op een nieuwe Tefal-pan als je een oude pan inlevert. 30% korting. Kom voor 13 mei naar Blokker of blokker.nl. Tefal, dat is slim bedacht. Bij Specsavers krijgt u nu wel 50% korting op alle glazen. Bijvoorbeeld op varifocale glazen en glasopties als ontspiegeling en dunne glazen. Ook voor deze actie kunt u uw brillenvergoeding gebruiken. Kom snel naar Specsavers, want deze actie eindigt 13 mei. Vroeger betekende Moederdag echt iets voor mijn moeder. Dat mochten we niet vergeten, hoor. En nu? Nu herkent ze haar eigen kinderen niet meer. 1 op de 3 vrouwen krijgt dementie. Stop dementie. Steun Alzheimer Nederland op stopdementie.nl. 24 Oerendijs op omroepfriesland.nl, de Omroep-app en 92.2 FM. Omroep Friesland.
Oostemt op Dij. Dit is Jeroen Tjepkema met het NOS Journaal. De man die vorig jaar juli in een metro in Amsterdam een passagier doodstak, moet 5 jaar de cel in. Ook krijgt hij TBS met dwangverpleging. Het OM had een jaar meer geëist. De dader, die zijn 38-jarige slachtoffer zonder aanleiding neerstak, zat toen op de gesloten psychiatrische afdeling van het AMC. Hij was op onbegeleid verlof. Hij was in 2016 ook al veroordeeld voor een gewapende overval op een tankstation. De vrouw die eind vorig jaar 2 mensen gijzelde in de vertrekhal van de veerdienst van Den Helder naar Texel moet van de rechtbank een jaar opgenomen worden in een psychiatrisch ziekenhuis. Dat was ook de eis van het Openbaar Ministerie. De vrouw viel in december een collega van haar en een Bali-medewerkster van veerdienst Teso aan met een mes en hield hen vast. Volgens deskundigen was ze tijdens de gijzeling niet toerekeningsvatbaar omdat ze een psychose had. Op een ceremonie in Frans-Baskenland heeft de Baskische afscheidingsbeweging ETA zichzelf officieel opgeheven. Dat gebeurde tijdens een conferentie waaraan internationale bemiddelaars en Basken deelnemen. Frankrijk en Spanje hebben geen vertegenwoordigers naar de ceremonie gestuurd. De ETA pleegde tussen 1968 en 2010 talrijke aanslagen, waarbij in totaal 853 mensen gedood werden. Het Utrechtse muziekcentrum Tivoli Vredenburg mag gewoon cowboy- en indianenfeesten organiseren. Volgens het OM heeft het muziekcentrum zich bij de organisatie van een kinderfeest vorig jaar juni niet schuldig gemaakt aan belediging. Tivoli Vredenburg had kinderen opgeroepen om naar het feest te komen verkleed als cowboy of indiaan. Een actiegroep had daar aanstoot aan genomen en deed aangifte van belediging, onder meer wegens racistische stereotypen. Het OM vindt dat het zich verkleden als cowboy of indiaan niet gezien kan worden als een negatieve stereotypering. Het weer, het is zonnig, de temperatuur loopt op naar 16 tot 19 graden. In het weekend ook volop zon, zondag kan het 25 graden worden. Dit was het NOS Journaal. Ja, ze zijn 12 uur van Noorderwind Live. Dat doen we mij een hartstikke leuke jonge band, Judith Visserwij. Psychotic Lumberjacks, die spelen morgen op het Bevrijdingsfestival. Maar we hebben Jan Kobus Seuninga, die zit op het Noorderwindpoor in Moorn. En we hebben ook nog ooroptredens, gesprekken en vooral een heel soort woordrok. Graag Alex. Zin in een dagje uit? Ga lekker op pad met de trein. Bijvoorbeeld naar Artis, de oudste dierentuin van Nederland. Bezoek de olifanten in een nieuwe verblijf. Of bekijk de jaguar met haar 2 jongen. En ontdek nog veel meer bijzondere dieren. Trein plus bus plus Artis, nu voor maar €28. Kijk op ns.nl/spoordeelwinkel. Maak kennis met de Copenhagen Light van Stella. Bekroond tot beste koop in de fietstest van het Algemeen Dagblad. Nieuwsgierig? Kijk op stellafietsen.nl. Nederland heeft een nieuw goed doel. Fonds Verstandelijk Gehandicapten en Revalidatiefonds bundelen hun krachten in Handicap NL. Eerlijke kansen voor iedereen met een handicap. Ga naar handicap.nl en doe mee. Maak nu een proefrit op de Stella Copenhagen Light in een van onze e-bike testcenters. We houden van netjes en sinds we dat nou hebben, geweldig. Nou, persoonlijk vind ik het douchen het geweldigst. Het is krek of best helemaal, als er onderwijs, best helemaal glad of best in de olie zetten. Zo. Aquacel wetroendhudder. Geen kalkonslag meer en heerlijk voor de hoed. Aquacel.nl. Cel maar je C en dubbel L. Dat is weer een haarfijne actie. Nieuw bij Kruidvat, Ghoul Herstel en Balans haarverzorging. Nu alle Ghoul haarverzorging en kleuring 1 + 1 gratis. Kruidvat, steeds verrassend, altijd voordelig. Rob Friesland. Het is weer vrijdagmiddag, maar het weekend vaart door. Bij Noorderwind beginnen, ja dan haast het voor elkaar. Dus zet maar loet die radio en zet maar plat van die tv. Van 1 tot 4 Willem de Vries, je radio premier. Noorderwind live, Noorderwind live, Noorderwind live, bij Willem de Vries. En welkom bij het Oerel van Noorderwind Live. Dat het smoordrok is, dat het gezellig is, Erik Enema. Nou, bedij nog geen zwitdruppels. Ik heb nergens last van. Nee, hè? In die microfoon, ja, dat kan ik. Ja, kan ik. Maar ik ga in kriegen, dus ik denk ik doe het. Doet hij het of net? Nou ja. We praten aan met Jan Kobus Seuninga, die is helemaal optreden. Ja. Hoe lang kist u Jan Kobus al? Wij kennen elkaar als zo'n de middelbare squallen. Dat is nou toch gauw
35, 40 jaar, zei iets ongeveer. Ja. Still going strong, hè? Oh ja, praat net door. Ja. Maar hij treedt morgen wel op, maar net maar de band dat hij eigenlijk maar speelt zoer. Cliffhanger. We horen hem erin. Absoluut. En we zijn ondertussen ook soundchecken met Eugene Ruffalo. Hij komt uit New York, singer-songwriter. En hij zal straks optreden. En morgen, maar dan op mijn podium, een hele mooie, talentvolle band. Ook hij een cliffhanger. Waar zou dat wezen? Geen idee. Dan draaien we eerst script. I can't unfeel your pain. I can't undo what's done. I can't send back the rain. But if I could, I would. My love, my arms are open. So when you feel like you can't take another round of being broken, my arms are open. And when you're losing faith, then every door around you keeps on closing. My arms are open. I can't uncry your tears. I can't rewind the time. I can't unsay what's said in your crazy life. My love, my arms are open. Ooh, and when you're cursing at the sky, thinking, Lord, you must be joking. My arms are open. And when you're looking in the mirror, thinking that my life is over, my arms are open. My arms are open. I can't unfeel your pain. I can't undo what's done. I can't send back the rain. But if I could, I would. My love, my arms are open. Arms are open. So when you feel like you can't take another round of being broken, my arms are open. Oh, and when you're losing faith, then every door around you keeps on closing. My arms are open. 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 My arms are De scriptie dat aan het begin van de tweede uur van deze aflevering van Noorderwien Live. Dadelijk muziek uit New York, maar nou eerst muziek uit Raad bij Dok. Want dat is het plak dat Jan Seuninga, Jan Kobus Seuninga, Tjentwurg bent. Je ontkennen het geen enkele zin. Jan, welkom. Dank je. Leuk dat ik daar weer eens interviewen mag. Ja, dat is lang geleden. Hè? Dat was de eerste keer was 84, 85. Ik schat zei iets, ja. Zolang gaan wij al rond en in de muziek natuurlijk ik nog. Maar de muziek bestaat trouwbleun. Morgen op het bevrijdingsfestival op de Woordrock Reunie. Net maar die band Kobus gaat naar gaan. Nee, dat zat er niet in. Nee.
Een gitarist woont in Maastricht en die heeft al jaren niet meer gitaar gespeeld. Dus, nee. Jammer? Maar, ik weet niet. Ik ben niet zo van de reunie, maar dit is nog wel weer leuk. Ik speel gewoon wat oude nummers. Ja. Want dat was mooi wel. De speel is het solo en maar een muzikale compaan. Klopt, ik speel een aantal nummers met Peter Seibinger. Ik zou nog met meer, maar technisch gezien lukte dat dan toch niet helemaal. Maar ze zijn er wel, ze zitten wel backstage. Dus als er ruimte is, dan gooien we nog een paar extra muzikanten in. Maar, je bent DJ en je bent muzikant. Eerst even door de DJ, wat doe je dat vaker? Ik draai af en toe wel bij concerten tegenwoordig. Dus zondag zit ik weer bij Iduna plaatsjes te draaien bij concert. Ik ben even vergeten bij wie, maar dat zoeken we zondagochtend uit. Ja, nee, ik draai af en toe wat platen. En wat draai je dan? Hangt van de artiest af. Ik heb een brede collectie, dus als ik bij punkbands draai, dan ja, dat een beetje punk georiënteerd. Ja. En morgen? Ik pas een beetje aan de band aan. Dus bij Restless denk ik even, gooi ik ACDC er even in. En waarschijnlijk draai ik nummertje in Doel de Bleker. En, ik heb Doel de Bleker ooit nog een keer ontmoet in Paradiso bij Steve Earle. Dus misschien ook een nummertje van Steve Earle tussendoor. Dat zou hij leuk vonden hebben. Hij was bij het concert, dus ik neem aan dat hij het heel leuk vond. Ja. En eigen muziek. En dit was No Spilicist. Dat is eigenlijk wel bijzonder, want dat is een nummer van Kobus gaat naar Appelscha. Ja. Was toch helemaal net zong dus in die tijd? Nee, maar ik heb het wel helemaal geschreven, tekst en muziek. Ja, precies. Ja, we hadden een zanger, hè, dus ja. Een echte zanger? Een echte zanger, ja. Een echte. Oké, wat speel je, jongen? Ik speel het titelnummer van de tweede plaat van Kobus, All Smooth Faces in a Fantasy World. Jan Kobus Zeuninga. Athletic with lust. He thinks he looks so great when he goes on the bus. He really looks fine. Tonight's the night. Oh, little lovely lady, he is your knight. All smooth faces in a fantasy world. I wish they didn't mingle with my world. Yes, he's gonna tell you another story about his great adventures, hopes and glories, genuine feelings, easy talk. Whatever may say or do, well, they will talk. All smooth faces in a fantasy world. I wish they didn't mingle with my world, with my world, with my world. All smooth faces in a fantasy world. I wish they didn't mingle with my world. All smooth faces in a fantasy world. I wish they didn't mingle with my world. With my world. With my world. Jan Kobus Zeuninga, nummer van Kobus gaat naar Appelscha. Klaas Land, manager van Sterwelte. Kobus, ooit de favoriete band West of net? Ja, absoluut. Ik werkte toen nog in Kwartling. Ik denk, maar die een band had, dat is Kobus. Ja, hè? Ja. Die had ik wel eens regelen, vregen? Of... Ja. Alleen het was nog rekening van de kring voor de poeiermelk en hij de tier. Dus daar ben je net zo blij mee. Maar nee, dat was sympathieke jongens, ja? Dus ja. Wat zei je, Jan Kobus? Ik denk je, Kobus? Hebben we dat betaald of niet? Geen idee. Ja, het gaat goed produceerd. Dat mag duidelijk wezen. Goed, jongen. Morgen, Sterwelte, hoe gespannen binnen man? Of valt wat daar? Nee, valt wat daar. Maar grappig wie ik kreeg een foto-app van Stuart hier die achter een liekbeen hoor. Nee. Ja, ik zei die stip morgen, ik kom er even te waar. Dus dat brust de spanning even. Ja, correct, jongen. Hey, dat is al je t-shirts, mijn naam. Ja, ik lees in de kranten dat we t-shirts voor het jongen. Dus. Ja, hè? Ja, het is de keuze hè, van Sterwelte had wel een beetje een traditie. En de allereerste keer dat we stapten, toen zijn we van een kwartier gratis bier voor iedereen. Ja. Maar ja, er moet zien toe het monster en dan ben we het haasje, dus dat doen we net. En we hebben water ook, hebben we eens een keer wat 400 singeltjes voor het jong. En nou ja, gewoon, we vinden dat leuk. Ja.
Dus het doet zij geen vloes in, maar dat doet het net zoveel, maar willen gaan. Dus, en ook geven we gewoon, ik wil wat leuke dingen maken morgen. Kist nog eerder zeggen? Wat zei je wel? Wil je vertellen wat of net? Maar voor de spanning erin. Ja, het is geheim. Het is Steven Jan in Leeuwarden, maar het is geheim. Dus, ga ik net lezen, jongen? Nee. Nou, ik wil die wel even appen. Ja, Dus, dit stukje maar. Goed, dames en heren. Als je thuis zit, mail me even via Facebook. Die had zelfs streekje Excel. Dat mis dat? Ja, dikke Tamma had ik al in. Ja, had zo'n direct. Ja, maar die komt morgen dan, hoor. Nee, die komt morgen ik. Dus die regelen ons. En de hele watercruise die hier, ik denk, Rento, zou Rento erin passen? Ja, altijd. Kees Koustal, Paul Bosga, die man, ja, prachtig, hè? Nou, ik ga nog wel meer. Dus morgen ik neem wel wat extra mee. Kom. En mail ons even nw.noordewien@omroepfriesland.nl of even via de Facebookpagina. Klaas, jongen, moet maar een feestje bouwen, hè? Ja, dat dacht ik. Dat wordt mooi waar. Jongen. Dank je wel, jongen. Goed, straks meer water. Ik ga eerst naar Eugene Ruffalo. Ik komt uit New York, waar en ik denk 8 jongens zien hier weer Verlien Eccles een keer de gast in Noorderwind. How are you doing? I'm doing great, thanks. Okay. Who brought you with you? Oh, this is my friend Gary Schreiner. Always on the tour with the both of you? We've been doing it together. Just we're breaking it down to an intimate duo. Okay. How many gigs do you do in Holland? I think we have 8 gigs in 10 days. Okay. So we're pretty busy. Yeah. Always busy, isn't it? Yes. Well, it's good to be busy while you're traveling. Yeah. I had you once a couple of years ago. You were a lot of playing with Dutch singer-songwriters. You still play with them? Well, you know, I love the Dutch singers. Yeah, serious. That's the right answer, right? While I'm in Holland? Yeah, absolutely. Okay, what's the song you're going to play? Well, my latest project is a record of Italian music. Yeah. So it's rather, it's something a little different. Yeah. So we're going to play a few Italian songs. Okay. This is a song that I wrote myself. It's called Bella Maria. And what's the story about the song? Well, it's about a woman. It's a typical sad, torchy Italian love song about a man who's searching for this woman and he can't reach her. He somehow can't reach her. Italian story. Eugene Ruffalo. Tu con quegli occhi che mi fanno morire così. Non posso dirti quello che sento perché basta che vengo vicino e tu te ne vai. Maria, quante bugie che devo sentire da te. Stavi vicino, ti prego resti con me. Come passare una vita intera così. Oh Maria, Bella Maria, Bella Maria, Bella Maria, dove sei? Bella Maria, Bella Maria, Bella Maria, dove sei? Basta che giro e mi lascia da solo così. Maria, Bella Maria, Bella Maria, Bella Maria, dove sei? Bella Maria, Bella Maria, Bella Maria, dove sei? Stiamo nella camera insieme
ma io non ti trovo. Dirti quello che provo, ma io non ti muovo. Come passare una vita intera così. Maria, e bella Maria, bella Maria, bella Maria, dove sei? Bella Maria, bella Maria, bella Maria, dove sei? Bella Maria, dove sei? Bella Maria, dove sei? Wauw. Eugene Ruffalo, straks zullen er nog meer spelen, al hier in de Italiaanse sferen. Gerwin Dokter, oud-programmeur van Waterrock. Ja, dat ben ik. Dit soort muziek zit er net tussen, hè? Nee, gelukkig net. Hoe zocht er waarom op Waterrock? Mooi tijd hoor. Ja, hè? Ja, een hele mooie tijd. Hoe lang ben je programmeur geweest? Hoe jaren? Sinds jaren is een heel skofte. Ja, hè? Ik denk wel 15 jaar of zo. Dus, ja, maar even zeggen, ik ga de eerste 2 jaar in. Toen had Jaring het oernam als programmeur. En na Jaring kwam Gerwin. Zo is een beetje de volgorde, denk ik, hè? Ja, en toen Johan. Ja, Johan Koster. Ja, die had een 2 jaar in ieder geval. 1 jaar, 2 jaar. Ja, die appte me kreeg, die zit zich heel druk mee in door 5 mei bevrijdingsfestival. Dus die is heel druk met de productie de maanden. Hoe ging dat? Wie dat een democratisch proces, Gerwin Bedij? Of wie het gewoon die eigen favoriete bands die we Waterrock hebben, waarom zeggen? Nou, die wil mijn best wel een paar mensen tussen de druk mezelf. Maar over het algemeen weer gewoon een democratisch verhaal. Ja, hè? Ja. En wezen die wel alles wel democratisch. Ja, ja. Wat wie de magie voor die, voor het festival? Wie dat toch de sfeer werd iedereen het steeds zo hard? Ja, absoluut. Ja, het was gewoon een hele gezellige dag. Iedereen, voor alles vond ik wel wat waan. Ja. Het was echt met z'n allen. Ja. Teamwork. Teamwork? Ja, absoluut. Ja. Rento, wat ben die favoriete optredens ooit weg op Waterrock? Strawelde. Ja, hè? Klaas is al voort. Klaas is voort. Ja, de laatste, wat ik van de week al zei. De laatste, Heaven and Hell. De dat wie echt Piekenvel, hè? Ja, de beste. Nee, dat was natuurlijk een hele toffe, heel open leuk. Iron Maiden, wie te gek. Dream Theater, ja, te volle om op te nemen. Ja, maar wel de crème de la crème stier, hè? Ja, zeker weten. Ik win gewoon een hele protte legendes. Er zijn een paar legendes die we net hadden en de rest, wie de moeite net wurg. Ik bedoel, de beste hadden stien. Lemmy, rock'n'roll god nummer 1, die hadden stien. 3 keer zelfs. Dio, het laatste optreden in Nederland, neem maar op. Ja, wat wil je dan nog meer? Daar stiest toen nog maar te praten backstage, volgens mij. Ja, dat zou me zak kennen, ja. Wat ik mijn zoon heet Dio, dus ik moest even een praatje maken. Maar ik heb hem al eens eerder sprutsen. Hij zal het vast net weten, maar dat is net zo belangrijk. Imi, Slayer wie net in bent, maar welke wol? Ik vond Ministry echt te gek. Typo Negative natuurlijk, maar dat, ja, hè? Dus. Ja. En, hij leeft net meer. Nee, hij leeft net meer. Nee, binnen een soort meest die buurt stond, had hij er net meer binnen. Dus Pieter genoeg. Maar ja, Moonspell vond ik echt te gek. Ja. Dus dat is een beetje meer mijn hoeken. Maar we staat Gerwin Site, heel democratisch. Mocht ik zo nou dan ik wel eens iets roepen. Dus dat was heel goed. Weer een verzekerde mate van inspraak. Had je toch wel eens een voorstel die een Kees Koutel? Absoluut niet. Nee, hè? Nee, ik heb me daar nooit mee bezig gehouden. Nee. Kom straks weer bij je bron. Ik met Paul Bosgrijk, mooi dat hij hier is trouwens. Maar ik ga even naar de Dij van Moorn. En dat wordt ook nog bestier ze misschien daar wel spelen kunnen, want het is lekkere hudde gitaarmuziek, zo moet ik het omschreeuwen, eerder kennen. Maar mij ze zelf even introduceren. De Psychotic Lumberjacks. Mooie namen, hè? Ja, daar mag je even op oefenen. Ja, de Psychotic Lumberjacks. En dan mag de P dan maar net uitspreken, want dat is het verkeerd. De Psychotic Lumberjacks. Een nieuwe band. Ze spelen hier voor het eerst, want je besteedt nog net zo lang, hè? Nee, ongeveer een jaar nou, op dit moment. En nou ja, hij eerst gewoon een heel album opgenomen en nou wat we spelen. Eerst een album en dan speel je? Ja, precies. De meeste bands door Oorzon? Ja, klopt. Ja, bij ons wie het echt meer, we hier echt een plan. En ja, dat ben we nou aan het uitvoeren.
Jullie hebben een plan. Wat is jullie plan? Ja, kan hij beter uitleggen. Nou, hij moet het plan uitleggen. Ja. Wereld veroveren. Ja, oké. En begin je hier in de Noorderwind Studio. Dat is een goed begin natuurlijk. Want stel eerst even de band voor. Ja, nou, allereerst heb ik hier naast mij... De man van het plan? De man van het plan. Emiel Brinkgreven, onze lead vocals en gitarist. Nou, hij is ook tevens onze opnametechneut. Hij is de man die alles kan. Dan heb ik, aan die kant heb ik Melvin Beelmans, onze toetsenist. Oftewel de MF Kitty Boy. Hij is ook een underground noise artiest. Super cool, opzoeken op Spotify en zo, al die dingen. Oh ja? Ja, echt zo experimenteel als het maar kan. Alle rare dingen komen bij hem vandaan. Dus opzoeken die hap. Dan heb ik hier ook nog Chris Wassenaar. Dat is de echte houthakker. De originele. Derek de Lumberjack, ja. Ja, precies. Hij ramt er flink op los op dat ding. En ik ben Aten Kamsma, ik speel bas. En dan heb je dus de Psychotic Lumberjacks. Heren, take it away. Ik zeg, bleed ik straks nog meer van deze band, ja. Psychotic Lumberjacks. Straks meer dus over Waltrock, bands en muziek. Maar eerst wat reclamebadskip. Jongen, dat is al de 8e in deze partij. Hoe is het mogelijk? Ja, dat is Keertsen in Friesland. Wees erbij. Snijn, 6 maaien, mooie haatklassenvrije formage om Olvoeren, Frenscher en vrouwje haatklassenvrije formage om Olvoeren in je terrein. Zorg ik op knkb.nl. Kies de Renault Scenic als je een ruime familieauto zoekt. Of de nog ruimere Grand Scenic als je familie wat groter is.
Wil je morgen al met je familie op stap? Kom dan vandaag nog naar de Renault-dealer, want ze zijn direct uit voorraad leverbaar. Je rijdt de Scenic zakelijk al vanaf €469 per maand. Bovendien krijg je een accessoirescheck van €1500. Bekijk de voorwaarden op Renault.nl. Het keertsen in Friesland wordt mij mogelijk maken toch. Drukkerij van der Eems en Opel dealer Engelsma en Winia. Bij Specsavers krijgt u nu wel 50% korting op alle glazen. Bijvoorbeeld op varifocale glazen en glasopties als ontspiegeling en dunne glazen. Ook voor deze actie kunt u uw brillenvergoeding gebruiken. Kom snel naar Specsavers, want deze actie eindigt 13 mei. In de Gelderse streken beleef je de grootste avonturen. Bezoek de leukste kindermusea in de regio Arnhem en het Rijk van Nijmegen. Of ontdek de meest spannende kastelen in Rivierenland. Gelderland levert je mooie streken. Geldersestreken.nl. Meerdere mensen op jouw adres met een T-Mobile abonnement? Met mobiel voordeel krijg je $2,50 extra korting per maand. Dan is de Sony Xperia XZ2 met 5 gig en unlimited bellen in Nederland en DU nog maar $41,50 per maand. Check alle voorwaarden op T-Mobile.nl. Let op. Geld lenen kost geld. Laat je inspireren, ontdek de mooiste routes en spring op de fiets. Gelderland levert je mooie streken. Geldersestreken.nl. Omroep Friesland. Oorstemt op Dij. Als is terug met al die optredens in Noorderwind Live. Met vooral de vooruitblik met morgen natuurlijk het bevrijdingsfestival. Maar eerst het nieuws uit de provincie met Dieter Seijens. Een man uit Appelskien met een ier de cel in vanwege gijzeling en bedreiging. De man bedrieg aanvliet neer een meewerker van een bar in Appelskien met een gaspistool en hij gijzelde hem een tal uren. De man deed dat omdat er pakt we de woord door de politie om zijn help te krijgen voor zijn problemen. De rechter vindt dat er daarbij te min eeg hier voor de gevolgen die de gijzeling en bedreiging hier voor de meewerker van de bar. Jonken de celstraf met de man een skeervergoeding van €3.000 betalen aan het slachtoffer. Bioscoopketen Pathé maakt het voor jou een uitzondering in zijn beleid wat de derde betinking joen aangeeft. Gewoon wij liet Pathé op 4 mei om 8 uur de films gewoon terugdraaien. Omdat het in Ljouwert gebruikelijk is dat de films wel eens kofke stilzet worden, gebeurt dat joen ook gewoon. Pathé is aanvliet niet eigen win van de 2 Ljouwerter bioscopen Tivoli en Cinema. In Ljouwert... Dat gaat even net goed. In Ljouwert ben morgen extra veiligheidsmaatregels van krijgt vanwege de betinking. Nee, dat bericht is helemaal verdwenen. Dat kan niet gebeuren. Doe wat oost. De politie is op zoek naar mensen die het meer vertellen kunnen over een dodelijk ongeluk van de morgen betiet in Ljouwert. Bij een onrijding op de kruising van de Hazenstritwei en de Engelse Strit kwam een fietser om het libben. De vrouw werd onrieden terug een vrachtauto. De politie onderzoekt hoe dat gebeuren kon. Vanwege dat onderzoek vregen de politie mensen die het wat zien hebben als ze haar melden willen. Het waar dan. Er is een soort zinnen en maar een beetje wind. Het is een graad of 16. Vannacht is het helder en is het 4 graden. Morgen in de zinnen drek aardig bij. Het wordt 18 of 19 graden. Snijn is het een echte zomerdag met zinnen en 21 graden. Onderhoud aan je auto? Autoservice van mij. Verf het. Joost Jorrit, elke dag. Friese lieden van de mij. Zorg ik op autobedrijfvandermei.nl. Snijn. In Friesland Dok. De Joodse bruiloft deel 3. De bijen van de Joodse Mimi en Baren Boers reizigen waarom in de tijd in de voetsporen van haar ouders die in de oorlog terug bezet Europa vlechten naar de vrijheid. Om in Spanje te komen met ze rend de Pyreneeën oor. Het was toch een verschrikkelijke tocht. Veel erger dan ik nog van papier had kunnen voorstellen. Friesland Doc. Snijn bij Omroep Friesland op televisie van 4 uur aan alle oren. Beste reizigers, de komende tijd wordt op meerdere plekken het spoor voor u vernieuwd. Dat kan gevolgen hebben voor uw treinreis. Dus gaat u er binnenkort een dagje op uit met de trein? Naar de dierentuin? Een dagje shoppen? Op familiebezoek? Check dan kort voor vertrek altijd even de Reisplanner Extra app of de reisplanner op ns.nl. Goede reis!
Gezellige bende Joert hier bij Noorderwind Live, het muzikale dwarsplein van Friesland. Het feest morgen, maar van de Mickey Jerekelien de studio straks. Natuurlijk bij Psychotic Lumberjacks. Jan Kobus Seuninga zal in dit uur ook nog optreden. En we hebben Eugene Ruffalo hier te gast. En we praten vooral over Waltrock. Hendrik Attema, kom even bij mij als worst, want die hier juster. En jij juist een paar fantastische posts op internet. We moeten maar even praten over Waltrock, want hoeveel iergang foto's winnen dat wel net? 12. Ja. Ja. Had ze al hier nog? Ik heb ze allemaal nog en ik mis die alleen nog van Iron Maiden. Die heb ik ergens in het archief, maar die mocht ik nooit meer verder publiceren van ze. Dus. Oh, serieus? Die waren alleen voor Gothcore toen mochten we die publiceren. Ja. En daarna moest je apart een contractje tekenen dat je ook een fotopas kreeg voor Iron Maiden. En die mocht je nooit meer publiceren. Dus. Dikke ruzie dus. Ja, nou ja, dikke ruzie. Ik wil het zeker voor het onzekere nemen. Doe ik in mijn werk niet, maar hier wel. Ja, hoe zocht er weer om op het festival? Ja, iedereen zegt het over de sfeer, maar ik zie hier nu Jaring, ik zie Kees, ik zie Imi, ik zie iedereen weer terug en ik zie jou terug. En het was, er kon bijna alles. Dus als je het vriendelijk vroeg, dan mocht je naar binnen en fotopas was prima te regelen. En ja, als je maar een beetje gedroeg, dan kon je het volgende jaar ook gewoon weer binnenkomen. Dat was mooi. En ja, jammer dat het in 2009 afgelopen was. Maar we hebben een hele hoop mooie herinneringen aan. Ja, daar win ik gelukkig een hele soort edities. Had zelf edities gewoon dit seizoen, die vond ik heel bijzonder of win zou ik wat gelijk eigenlijk? Er zitten een paar hele bijzondere tussen. Ik vond Death in 1993 is voor mij speciaal geworden. Want ze hebben de foto's daarna gebruikt voor een heruitgave van hun cd. Dus daar staan de foto's van Waltrock op. Wauw. Deftones was op een aparte manier legendarisch. Maar wie erbij was, die weet het. Ja. Nou ja, het zien maar één. Hij was smoordronken en onder invloed. En dat ging helemaal mis. En toen zag hij ruzie met de beveiliging. Moet je die doen? Ging niet helemaal goed. Dio was fantastisch om een paar keer te zien. Mijn zoon heet Ronnie. Dus ik heb iemand die noemt zijn zoon Dio. Het is een hormoon rental, ja. Nou, goed. En Iron Maiden was fantastisch, want hun crew nam de backstage bar over. Dus je had geen consumptiebonnen meer nodig. Het was gewoon van wij regelen het verder voor je en veel plezier ermee. Maar elk festival had wel wat. Dus de foto's die ik heb gemaakt waren niet alleen van de bands, maar ook van het publiek. Ook wat er gebeurde, van de beveiliging, van Margriet die op een gegeven moment iemand weg moest sturen. Van jongen, jij bent vrijwilliger, maar gedraag je dan ook een beetje. En ja, 10, 12 jaar fantastische herinneringen aan. Als je even op een Facebookpagina van Waltrock 2018 of die van mij of die van Hendrik, dan zoals in ieder geval een heel soort afleverings qua foto's in ieder geval, mooie fotoseries. Staan al hier online in Tusken, dus ja. Waltrock, ja, het is een beetje jeugdsentiment, hè? Ja, daarom moet iedereen morgen maar naar Leeuwarden komen. Vind ik ook. Want ja, als je Strawelter ziet en de Mem van Doutsen. Ik heb Friese roots, ik versta het allemaal. Maar de Mem van Doutsen is toch wel de hit waar je morgen voor naar Leeuwarden moet. Kom op die, jouw twang. Leuk is het best. We praten misschien straks nog even terug. Ik ga eerst naar de man uit New York. Meisje Biden, busy Hewitt. En ze doen een tournee terug Holland heen. Of course, Italian, because your roots. My roots are Italian, yes, exactly. You ever lived there or you just always lived in New York and having Italian parents? Well, actually, my grandparents are from Italy. Oh, grandparents. Yeah, but we've remained very attached to our Italian roots. My father was as well. So I've never lived in Italy, but I've gone there many times. Which part of Italy your family come from? From Calabria, southern Italy. Okay. And the music you're now playing, is that typical Italian or is just that the lyrics are Italian? Well, the first song I played was an original composition, so it's my own take. I love Neapolitan folk songs. So that first song was sort of my interpretation, my attempt to write a Neapolitan folk song. And the song I'm going to sing now is a song written by a composer named Pino Daniele, very famous Italian composer. What's the title? The song is called Pace e Serenità, Peace and Serenity. Thank you very much, Eugene Ruffalo. Se me va bene veramente, non mi facesse che aspettare. Io non ti ho chiesto mai niente, solo pace e serenità. Se vivo bene veramente, sa casa una casa con te. Quando le storie sono strane, miracoli non se ne può ne fare. Se vivo bene veramente, cercami a sopportare, quando mi perdo mezza gente, quando mi siete a te parlare.
quando sto zitto giornale sale, perché non me ne fido più, perché non me ne fido più, perché non me ne fido più. Very beautiful. Come to you in a couple of minutes. Want we gaan dan eerst naar Psychotic Lumberjacks. Zonder P, maar ik zeg ze van eerlijk. Maar en dat vind ik zelf toch wel een heel mooi moment. Sowieso heel veel mee. Want al die mensen in de studio die ik al heel lang ken. En waar ik een warm hart voor haar. Maar zeker deze twee heren. Want ik had er bij de Bosgraaf bij de bar kregen. Dat ik zelf net verwachtte dat ik dat voorloop krijg. Hoor. Al jaren druk aan mijn water. Ik dacht, Paul, hoe is het met jou? Nou, wel goed. Ja, ja hè? En hoe is het met Theo? Heel best, heel best. Erik, dit is een beetje gek voor mij. Want ik ken al heel lang. Ja, ik weet het waar dat binnen. Wat nou, ja, vreeg je ze. Wat heeft je met water? Het mooiste is natuurlijk dat ik zelf speel in trein nodig. En verder, ja, wat ga ik er net in? Eigenlijk van alles wel. Ja, en wat wiet vooral? Technisch werk. Ja? Technisch werk. Podium bouwen? Ek en een weterinstallatie in de tijd van gebouwd. Oké. En ja, technisch had het maar. Wetter, ik dacht vooral bier. Ja, maar om de bier tot te spelen heb ik wetter nodig. Hè. Dat maak ik weer voor, dat maak ik weer uit. Dus, nee, maar het wetter was altijd een probleem. Want ja, het EHBO, iedereen heeft wetter nodig. Dan gaan we weterinstallatie bouwen om te zwaaien dat iedereen ik wetter op het terrein hier, die het nodig hier. Dus die mooiste herinnering aan Waterrock? Nou, dat wie natuurlijk wie dat ik zelf spelen ha. En daarna neem de band even. Seventeen. Ja. En daarna 62. Ik ben altijd in 62 geweest en die had er een paar keer west en toen denk ik nog eindelijk mijn idool een keer treffen en dat voelde heel aardig een beetje in het wetter. Ja, dat is hè? Ja, die man kwam met busken, die ging de kleedkamer in, die ging onder begeleiding het podium op, die ging onder begeleiding het podium weer in het busken en voort. Geen tijd voor de fans. Geen tijd voor de fans. Dan gaat je sterrenmoment. Nou, uiteindelijk had Erik van der Linden toen nog van me regelen dat ik ze naar het hotel brengen kon. Dan had ik ze naar het hotelboord, dan gaan we direct even pief op praten. Maar dat wie wel een beetje een tegenvallen, maar ook wel als band zijn er wel je blauwe fan. Paul, had je ook zo'n moment of net? Nee. Hier strak je zo van wat ben legendarische bands op Waterrock. En dan komt Iron Maiden voorbij en Slayer. Maar ik vind toch wat echt legendarisch wie en dat wie in hun wie natuurlijk dat wij Rammstein hadden. En Rammstein wie natuurlijk toen, dat wie een speciale band. Daar kwam de brandweer speciaal voor, want ja, die aankondigen dat hij met vuur en vuurwerk spelen zo. En dat vond de brandweer wel interessant, dus extra brandblussers moesten er komen en dergelijke. En dat wie natuurlijk wel speciaal. Maar er ben wel meer speciaal. Voor de mensen weet dat de zanger van Judas Priest, die had ik een sideproject gewoon toe. En dat de eerste keer dat ze in Nederland spelen had op Waterrock West. En dat bijvoorbeeld... Wie een Verdijk persoonlijk de bijzondere moment? Ja, nou ja, goed. Iron Maiden bloot toch wel de groot ding. Maar goed, ik vond echt de optredens met Megadeth geweldig. Maar ik bijvoorbeeld de reunion show, die wie echt heel spectaculair van Venom. Dat wie de zoveel eerder, maar ik mijn protte vuurwerk, mijn protte show en dergelijke. En ja, goed, ik bedoel, een bandje mij werd voor jou maar op een podium staan die wat speedy, dat is wel aardig, maar een beetje spektakel, zoals Iron Maiden dat brengt, zoals het Rammstein dat brengt, ja, dat maakt het toch wel iets speciaal. Dus ik de man, eerlijk gezegd, hoeveel posters hast wonen en plakt trodieren hebben? Enig idee? Ja, en dat wie illegaal, hè? Dus ik bedoel, ik ben net daar cijfers van Jan. Het is verjaard, hoop ik, hè? Ja, dat wordt gebeurd. Ik praat bij donker, dus je kon het net zien, hè? Duizenden, ja, duizenden terug het hele noorden, ja. Worden hem de binnen, jongens. De Bosgraties. Prachtig. Straks meer. Waterrock Crew hier in de studio. Maar eerst Psychotic Lumberjacks. Je bent van de jongere generatie. Hij nog iets van Waterrock meekregen? Alleen de namen misschien? Ja, dat zeker weten we wel. Van verder, ik ga volgens mij haak het bericht een keer zien dat het ermee stopt. En dan zie ik al, oh, nou ja, zonde. En doe ik zo volgens naar de legerskwaliteit? Nee, dat vond ik daar volgens mij. Volgens mij heb ik zien of zo, ik weet het niet. Zien, nou, op die manier. Nou goed. Welk nummer game draai, jongens? Candyland. Live in Noorderveen! Buddies and guys. Your ultimate desires, you everything will reach. The devil's work, you might believe. All precious things must go to waste. But not here to
them. Friends to have fun. You can tell that we've only just begun. But do be careful of what you might say, 'cause they will come to take you away. So much to see, so much to do, so little time, it's a sad truth. Play the game, ring the bell, and I'll surprise you next week's show and tell. Close to the end, for it's time for you to transcend. One might step forward, do not cry, take the leave. Time television. Sakatik Lumberjack. Straks doen ze nog in je noemer. Fantastisch. Ja, je mag ervan horen, maar ik vind het wel heel erg lekkere muziek, Mark Sisse. En garage rock. Jongens, kom eens aan. We bij Jim Waarom. Eugene Ruffalo zit in Italiaanse sferen, dus dat hij mij jocht zijn eigen roots. Paak en Beppe kwam daarbij. En hij had zijn laatste projecten helemaal in het Italiaans dingen. Are you gonna tour in Italy? Well, not this time around, but yes, I'm planning on it. Yes. I can imagine that you want to play the songs over there, of course. Of course, although it's more frightening to play them for Italians, but yes, yes. But you're gonna do it. Yeah, I'm gonna do it. Okay. What's gonna be the song now? Well, you know, speaking of Italian music, we're going to shift away from Italian music. Okay. And we're going to sing a song I wrote. It's a new song called Late Bloomer. Okay. Eugene Ruffalo. I'm a late bloomer, yes I am, simply doing the best
best I can. Two birds in the bush, one nut in the hand. I'm a late bloomer, a late bloomer, my oh my. Simply watching the days roll by, I see something catch my eye. Do it later, I'm a late bloomer. I guess I tend to procrastinate, though it's hard to articulate. Maybe it's my destiny, maybe my fate. Sooner, maybe later, but never too late. Well, I'm a late bloomer, that's alright. Simply singing my song tonight. I don't try to argue, put up a fight. I'm a late bloomer. I get to thinking I was born this way. It's encoded in my DNA. Come to think about it, it's kinda true. My late great dad was a dreamer too. Feeling feisty, yet I've been looking fine. I get to thinking that I'm right on time. I move real slow, heaven knows. This is a beautiful path I chose. Well, I'm a late bloomer, that's for sure. Got no alibi and there's no cure, no more with me. Right where I'm supposed to be. Well, I'm a late bloomer, yes I am. Well, I'm a late bloomer, right on time. Well, I'm a late bloomer. Thanks. Wow, wow, wow. Italiaans and English, beautiful. Thank you, thank you, thank you. Eugene Ruffalo is what the found. Most of the information is on Facebook, I think, or maybe on your site. I have a website, my own name, of course, and Facebook, Instagram, everywhere. Everywhere. Please come again. It was beautiful. Thank you very much. Thank you so much for having us. Okay, thank you. Have a good time in Holland. Tour, Eugene Ruffalo. Jawel, dames en heren, dankjewel. Applaus. Ze hebben absoluut ambities, de Psychotics Lumberjacks. Erik had me een beetje verslag maken, maar ik maak steeds... Ja, ik maak die P inslikken. Rot op, man. Hey jongens, waar en hoe laat steen je morgen? Om 7 uur bij de D-Drive Stage in de Prinsentuin in Leeuwarden. Ja. Je hebt een mooie cd uit hebben gekregen, dankjewel. Hij wordt te verkrijgen via op een of andere manier. En... Ja, kom naar onze shows. Kun je makkelijk kopen van ons. Hè? Nou. Hartstikke mooi, man. Kom je even zeggen? Ja. Deal. Hoe heet het laatste nummer? Fantasy Freak. Live in Noorderwijn! She's a little freaky.
Ik ben fan. Erik, doe eens. Ik ben helemaal om. Ik wil die cd hebben. Ik wil die cd van je hebben, hè? Ja, kom goed? Ik is mooi in die nieuwe programma draaien. Dan gaan we het straks tussen Trijf jou nog even doen. Hoe heet het ook alweer? Psychotic Lumberjacks. Toch? Ja. Dankjewel heren. Succes morgen. Bevrijdingsfestival. See you next time in Noorderwind live. In Friesland hebben we meer talen. Frisian, Dutch en Engels. That's really good. En daar heb ik mijn hele lippen lol van. Ja. En drietalige basisscholen ontwikkelen dit en heel niet meer voortzet onderwijs sluit erop aan. Multi voor je hersens. Dus, wat hij het met hem kiezen voor een squallen? Vraag dan naar de meertalige mogelijkheden. Want? Meer talen, meer takkomst. Meer talen, meer takkomst. Wauw, mama, kijk, zeehonden. Nu bij Plus, versveiling. Goed eten voor veilingprijzen. Zoals Plus blauwe bessen emmer 500 gram van 8,39 voor 3,99. En Joma salade alle bakjes van 175 gram. 1 plus 1 gratis. Bestel ook op plus.nl. Plus, goed eten. Daar houden we van. Kom ook lekker spelen op de nieuwe Waddenspeelplaats in Zeehondencentrum Pieterburen. Het hele jaar, het hele gezin. Voor maar €35. 24 uur dijs op omroepfriesland.nl, de Omroep-app en 92.2 FM. Omroep Friesland. Oorstemt op dij. Mark Hokke met het NOS-journaal. In Amsterdam hebben zich 29 kandidaten gemeld voor de opvolging van burgemeester Van der Laan. Onder de sollicitanten zijn 9 vrouwen, heeft de commissaris van de Koning Johan Remkes aan de Amsterdamse gemeenteraad laten weten. 4 van de 29 kandidaten hebben of hadden een fulltime functie in het openbaar bestuur. Het is de bedoeling dat de nieuwe burgemeester in juli wordt benoemd. Op dit moment is Josias van Aartsen waarnemend burgemeester van Amsterdam. Eberhard van der Laan overleed vorig jaar juni. Violist Herman Krebbers is overleden. Hij geldt als een van de grootste Nederlandse violisten. Hij was tientallen jaren concertmeester van het Concertgebouworkest. Krebbers werkte veel samen met Theo Olof, die ook bij het Concertgebouw een tijdje eerste violist was. Komende zondag draagt het Concertgebouworkest onder leiding van Jaap van Zweden een concert op aan Krebbers. Herman Krebbers, die in 2009 zijn carrière beëindigde, was 94 jaar. Een dag na de uitslaande brand in een kerk in Limmen blijkt de schade erg groot. Het dak en het schip van de kerk zijn grotendeels verwoest. Oorzaak van de brand is nog onbekend. Er is mogelijk wat fout gegaan bij reparatiewerkzaamheden aan het dak van de kerk in Limmen. De vrouw die eind vorig jaar 2 mensen gijzelde in de vertrekhal van de veerdienst van Den Helder naar Texel moet van de rechtbank een jaar opgenomen worden in een psychiatrisch ziekenhuis. Het was ook de eis van het Openbaar Ministerie. De vrouw viel in december een collega van haar en een Bali-medewerkster van veerdienst TESO aan met een mes en hield hen vast. Volgens deskundigen was ze tijdens die gijzeling niet toerekeningsvatbaar omdat ze een psychose had. Schaatser Kjeld Nuis heeft na een lange onderhandelingsperiode zijn contract verlengd bij Lotto Jumbo. Een eerste aanbod wees hij af, omdat daarin zijn 2 Olympische titels van Pyeongchang nog niet waren meegenomen. De schaatser wilde meer verdienen en de ploeg is daar nu mee akkoord gegaan. Het contract van Nuis bij Lotto Jumbo loopt tot 2020. Het weer dan nog, het is zonnig, de temperatuur loopt op naar 16 tot 19 graden. In het weekend ook volop zon, zondag kan het 25 graden worden. Dit was het NOS Journaal. En wij vieren de temperatuur in de studio van Noorderwind live nog even op. Straks mijn optreden van Restless, die binnen 30 hier weer bij elkaar in verband met Moorn. Moorn, het verhaal straks van Waterrock en het Bevrijdingsfestival. Dove Ek met Jan Kobus Seuninga. Graag dadelijks. En dan komt hij maar in en brengt die bal naar het perken. Ja, weer een zitbal. Ja, dat is keertsen in Friesland. Wees erbij. Sneeuwen, 5 maaien, vooral je haatklasse oordeling, Olvoeren, Frenscher. Zorg ik op knkb.nl. Op zoek naar een heerlijke geur of ander beauty cadeau dat helemaal past bij jouw moeder? Bij EasyPreXL helpen we je graag. Zowel in de winkel als op easypreXL.nl. Het keertsen in Friesland wordt mij mogelijk maken door Drukkerij van der Eems en Opel dealer Engelsma en Winia.
Nu 25% korting op bijna alle geuren en geurensets bij Easy Paris Excel. Kies de Renault Scenic als je een ruime familieauto zoekt. Of de nog ruimere Grand Scenic als je familie wat groter is. Wil je morgen al met je familie op stap? Kom dan vandaag nog naar de Renault dealer, want ze zijn direct uit voorraad leverbaar. Je rijdt de Scenic zakelijk al vanaf €469 per maand. Bovendien krijg je een accessoirescheck van €1500. Bekijk de voorwaarden op Renault.nl. Wat je smaak ook is, het kant-en-klare recept voor jouw nieuwe keuken staat in het 100 pagina dikke keukenboek van Superkeukens. Vraag hem gratis aan op superkeukens.nl. Zo doen wij het. Superkeukens. Superkeukens vindt u bij Home Center in Wolvega, bij Kapega Wonen in Buitenpost en in Leeuwarden. Het is weer vreemde maar het weekend vaart door. Bij Noorderwien beginnen, ja dan haast het varelkoor. Dus zet maar loet die radio en zet maar plat van die tv. Van 1 tot 4 Willem de Vries, je radio premier. Noorderwien live, Noorderwien live, Noorderwien live, bij Willem de Vries. En welkom bij het laatste uur van Noorderwien live. Daar we het van alles aan de kop hebben. Jonge bands, 5 maaien, Woordrock, Restless Helaas weer optreden. Die ben nog aardig aan het opbouwen. Jan Kobus Sunninga, die rent je nog met akoestische gitaar, elektrische gitaar, van alles. Wat, Erik? Hij heeft zelfs een Quattro bij hem. Een Quattro? Ik ken alleen maar Suzy Quattro, maar dat is een heel lied speciaal gitaar. Beter een heel speciaal noemen, maar speel je stil dadelijk. Okay. Woordrock, wat in die herinneringen, Roon? 2 eigenlijk, die van 88, de keer dat ik het presenteren mocht. Ik heb Rammstein de Zo'n week, vond ik fantastisch, heb ik vreselijk om liedje matten. En mijn favoriete band, wat Woordrock ombelangt, het wie toch de Dropkick Murphys. Toch wel, hè? Ja, fantastisch. Ik herinner me weer even naar de Woordrock Club daar. Heid intussen, Gerwin Dokter, programmeur. Ik wil even een heidje. Ik wil even een heid. En we hebben van de week een soort podcastopname gehoord. En vertelde ik, we gaan heel product wel op werkenreis. Wist u daar ook bij dat je naar al die concerten ging of net? Ja, want product concerten en festivals meemaken inderdaad. Ja. En dat we onder de noemer van de maar we hinnen van Woordrock. Want tussen KW Biegen wel en we zeggen het bandje wel vanzelf. Ja, ja. Mist het festival bot of net? Of is het gewoon een tijdperk west? Ja, het is een tijdperk die we product willen gewoon. Product jongen, product meemaken. En ja, nou de woorden ding. Echt leuk. Is Restless nog of net? Ja, wist. Ja, ik kom niet hier. Meneer wil zien dit een biljarttoernooi in. Ik ben Fixer Plus, hè? Ja, 16 jaar. Ik ben een krijg, jongen. Een paar weken nog maar. Imi, hoe zit het met jij? En wat? Ik mist het nog wel eens? Nee, ik ben het eens met Gerwin. Het is een tiertwest, het is prachtig west. We hebben hele mooie dingen die maar je maakt ik terug. En dat is echt met Woordrock zo. Ik bedoel, de actie van we willen Woordrock weer waarom, dat vind ik heel charmant. Maar eigenlijk wil ik gewoon de oproep doen naar die mensen van organiseer je mijn eigen festival. Ik bedoel, begin iets nice. Ja, begin wat nice. Woordrock het west, dat wie prachtig, dat krijgt nooit meer weer waarom. Nee. En dat is clear. Ja. Het wie hartstikke mooi, maar begin wat nice. En als dat metal wees, dat metal, maar Woordrock het west. Ja, toch een rode woordpik, denk op 5 mei 2018. We maken nog een soort reunie waren. We zijn knettergek bezig, hoor. Wat vond je ervan trouwens? Ik kwam bij die erin toen ik zei, ik wil 5 mei in de geest van de waan. Maar wordt het net letterlijk Woordrock. Nee. Ik hier de indruk dat wel enthousiast geweest. Ja, nou ja, feestje ben we altijd wel. Ja, toch? Eigenlijk ik omdat het 50 was en die voor het 10 weken hier te betiet. En toen denk ik, ja, die jongen met hier die feestje. Ja, ik vind gewoon, de metalheren ben natuurlijk nooit onderbelicht geweest. In de eerste 3 jaar, heel productmeestal, weten er eens dat er Nederlandstalige bands spelen op Woordrock. En dat vind ik wel goed dat het belicht wordt hierin, zeg maar. En ik denk, Kees Koudstal, dat de eerste 3 jaar het dichter bij die smaak uitkwam. Zonder meer, ja. Zit daar een favoriet bandje tussen voor je? Nou, ik vond de Nits leuk, de Dijk vond ik ook leuk, dat soort bands. Maar goed, de Dropkick Murphys vond ik ook leuk. Dus die werd net even genoemd. Ik denk, ja, die vond ik dan wel leuk. We zijn met een hele groep jongeren eigenlijk begonnen met dat festival destijds. Hoe stond jij daar tegenover als cultureel werker? Was het Kees Koudstal de jongere werker die daar aan de gang was, ook al wel gewoon de liefhebber om iets te organiseren? Ik denk het laatste, gewoon het organiseren van dingen en dan samen dingen organiseren, dat met name. Ja goed, dat was het leuke van het Woordrock Festival. En de sfeer, ik bedoel, jij bent jongerenwerker geweest in Amsterdam en dan kom je naar Friesland, uitgerekend in de Friese Wouden. Ja, dus was die overgang groot?
Ja, die was enorm groot. Kijk, in Amsterdam werkte ik toen de tijd inderdaad in een jongerencentrum. Met inderdaad 50 verschillende nationaliteiten. Nou, daar hoefde je hier in Friesland nog absoluut niet over te denken. Ik was per van die woordpikkens in, hè? En daar was het inderdaad allemaal wiet en weet ik wat allemaal. En hier allemaal bier. Dus dat waren enorme verschillen. Ja. Maar wel heel leuk. Hoe was dat beleefd? Moest u zelf heel wat omzetten om erom te wennen? Nee hoor, nee. Het is inderdaad in het begin even... En dan was de grootste barrière was de Friese taal. Ja. Want ja goed, ik sprak geen woord Fries. En, dan komt er net ook in of wil een woord pikken, dat soort dingen. Kijk, in het begin wil men dan nog best wel wat aanpassen. Maar op een gegeven moment is van, nou, je moet maar verstaan. En op het moment dat dan Friesen met Friesen gaan praten... Ja goed, dan raakte ik af en toe wel de weg kwijt. Ja, dat waren die in Rento, wist ik niet. Ja, mooi volhold. Ja. Ja, dat vind ik wel een grillig clubje, dat waterclubje. Ja. Maar wie net de makkelijkste? Nou, dat weet ik eigenlijk net. Ja, zelf vinden we er net vol les van, denk ik. Maar nog meer horen meesten. En het gang zat gang. Wist wel, ben gek ideeën, maar dat is het mooiste. Dat is nou nog zo. Ideeën die ontstenen op zo'n dat je eigenlijk niks te doen hebt. En dan denken van, en dan kan het uitgroeien tot iets moois. Emotioneel types al hier wel, Imi, wist ik niet? Ja. Wist u dat emotioneel heel bij Belut? Nou, ik denk dat zullen we nooit, dat is dus nooit loert op 6 jaar, maar ik denk dat we alle jaren emotioneel belutsen wie bij Waterrak. En ik weet nog een van mijn laatste jaren dat ik met Gerwin over het campingterrein roen en dat we daar weer een tint zien kwamen met mensen hun behoeftes indienen hier en dat we het elkaar aan zeggen en zijn van ja. Sorry, doen we het hier nou voor? En dat is wel zo'n moment dat je denkt van ja. Dus we zijn denk ik al jaar heel emotioneel belutsen bij Waterrak en bij wat we doorgaan en wat we dienen hebben. Alleen dat is net zien, want we zijn al heel stoere metalmeesken. Ja, heel stoer. Maar het zit altijd nog in zijn hart. Straks praten we verder onder ik mij Jaring de Grote zit hier. Hoe gezellige benkjes aan, hè? Ja, dat is inderdaad. Maar is hoe een screwen hier? Waarom erop of net? Ja, dat maakt het eigenlijk nog even over hard. Dat altijd ken. Dus, ja, doe maar op mijn naam. Ik wie uitgang tussen 1 en 2, maar ja, het is intussen al 10 uur draaien. Dus, dit programma rent altijd uit. Ja, dat weet ik wel. We praten straks verder. Hartstikke mooi. Wrestlers is nog gewoon topbouwer. Erik wie direct, maar Erik is voort volgens mij. Ja, die treft direct net meer. Ik zei naar Jan Kobus. Maar we hebben een clip doen voor de soundcheck of net. We kisten hoe spelen. Kist wel, zei ze, Jan Kobus. Ja, ik heb wel eens eerder gespeeld, maar Harry moet me even naast zitten, maar dan komt het wel goed, denk ik. Hey, Waterrak, eerste try hier. Wie is erbij? Ja, ik was de eerste 3 jaar op Waterrak. Ja, klopt. Kobus, de eerste hier? Ja, en toen 2 keer met Pikmeet op het podiumpje ervoor. Ja. En mijn sterke zo'n boordje. Ja, dat vonden die mensen allemaal heel leuk volgens mij. Ja, en Christy Rose dacht ik niet? Ja, precies. Die vond dat heel gezellig, ja. Dien je hem in die periode een product van dat soort festivals? We deden heel veel festivals met Pikmeet, maar ik weet ook op een of andere manier speelden we regelmatig op hardrock festivals. Want hardrockers vonden Pikmeet altijd heel leuk. Ik weet niet waarom, maar het was altijd ook omdat het heel iets anders was. En dat, ik kan nou een hok vol waterrockers hier. Dus, ja, misschien vind je het ook wel leuk, ik weet het niet. Heb je spelen? Ja, gaan we even doen. Welke kies dan? Ik ga een nummer van de eerste Pikmeet CD en dat gaat over het afscheid van Kobus eigenlijk. Have a Drink on Me. At the back. Hope you will remember all the things we shared, all the fun, all the dreams, all the crazy nights. Nothing seemed to matter, never had stage fright. We came out of nowhere, we go with the wind. We didn't share the same dreams at the end. Hope you do remember all those crazy nights. Hope you will remember all the things we shared. So have a drink, have a drink, have a drink on me. Have a drink, have a drink, have a drink on me. Now it's past glory, yes it's time to go. Maybe you remember all those crazy shows, all the fun, all the dreams, all those crazy nights. Nothing seemed to matter, never had stage fright. So have a drink, have a drink, have a drink on me. Have a drink, have a drink, have a drink on me. Hey yo, let's go. So have a drink, have a drink, have a drink on me. Have a drink, have a drink, have a drink on me. Have a drink, have a drink, have a drink on me. Have a drink, have a drink, have a drink on me. Yeah!
hoop dat ik er nog één ga doen, maar dat kan variëren. We gaan even naar Restless. Kijk staan, draaien we even een clip in alle rust. Jan Kobus, dan krijg ik even alle aandacht, technische aandacht die het verzinnest. Ik zie even naar Restless staan. Is toch een band, ja, die bij mij ook in het geheugen gerift heeft, heren. Leuk dat hem er binnen trouwens. Ja, hartstikke mooi. Dit is Jan Sierbe Veestra. Ja, helemaal. En stel de band even voor je. Ino Frankers, Robbie de Vries en Hans Kuiper. Hè? Ja. Jongetje 88. Ja, een jongetje 88. Ja, dat wil ik bellen. Ja. Voor een festival, wat letter dus Waterrock wie. En de affiche die werd alleen nog maar groter doordat er bands met naam en faam opkwam. Dat hier ik in het begin dat terug, hè, toen je me belde van wil je hem spelen op een festival weer toen. Ik weet niet eens dat al namen hier. Ja. Dat is best als kind gewoon eerst naar de show. Ja, ik zou leuk, dan komen wij te spelen. Ja. En dan begrijpt het vorm, hè, en dan komen er toch bekendere bands als Restless. Ja. Ja, en dat weer natuurlijk een hele eer. Ja. Maar je die het sowieso wel heel aardig, die tijd, hè? Ja, we die een deel gehoord. We hebben een demo shoot. Die verkocht als een idioot, zeg maar. Ja. En er stond een nummer op Devil's Daughter. Die gaan we straks even te gehoor brengen. En die wordt door Henk Westbroek oppakt. En dat wordt de demo van de week. Ja. En toen gaan we het al even vanzelf. En ondertussen die een week maar met de kleine prijs. Ja. De kleine prijs van Sneek hier toen nog. En dan worden we het waarde. Ja. En voor een hardrockband net slecht. Nee. Ah, mooi verhaal, man. Mooi. Goed, een minder mooi verhaal. Dat mag ik even benemen en leven dat voort maar even aan. Is de jongen van Doet Iets. Ja. Die leven net meer. Nee, die leven net meer. Luitsen of Lutsen? Hoe spreekt ze dat uit? Ja. Lutsenboelens, ja. Ja, Lutsen wie ik degene die wel de melodielijnen in de nummers van u bepaald had. Zo, Robbie en ik die betochten de nummers. En dat begon dan mijn introotje of mijn een lik. Maar Lutsen die koers zag ik net koers krauwen. Hij heeft er al die tekst en melodielijn op. Ongelooflijk weer dat. En dat wie ik zijn gave. Maar eerlijkheidshalve mag ik bekennen van optreden. Dat wie eigenlijk net zien ding. Nee, meer in de studio en dan echt componeren, nummertjes meidje. Mijn melodieën bezig wezen. Ja. Dus is de nieuwe zanger helemaal op zijn plak. Hans, hoi. Hoi. Kan je een keer solo horen? Juist. En dan bij Restless. En dan bij Restless, ja. Je is toch een beetje fan, volgens mij, hè? Ja, vroeger kwam ik vaak bij die jongens en dat was hartstikke leuk. En toen gingen ze mij bellen van, we zijn uitgenodigd door Willem. Was toen bij je jongen? Ik zei je zeker wel. Daar ben ik heel blij mee, maar dan gaan wij een prachtig mooi optreden morgen. En je wordt hier, hè? Ja, wees. Ja, geweldig. Ja. Dus, zullen we even wat jaren litten? Juist, doen we. Ik kom kijken een excursie binnen. Dames, Mickey, lig je bij jaren? Ik ken het helemaal misgaan en ik wil net discrimineren. Wat zei je Geertje? Ze komen uit de Veenhoop, dus ze ben wel wat wend. Nou ja, maar je zult er net uit als metal-liefhebbers. Nou, nee, dat ben ik net echt. Nee, misschien ook wel, ja, dat weet ik net. Dan zet ik dan je bin waskouw, maar het is een te gekke band. Morgen op 4 mei dus. En die hoort je 88 mocht ze zitten hier in Waterrock Restless live in Ornaveen!
wie dat. En alles doet het nog, hè? Versterkers en ledematen. Nou, dat is fantastisch. Het publiek heeft je van genoten, volgens mij. Ja, ze vond het wel mooi. Nou, kom er straks nog 12 nummers. Dat is het goeie nice. En die weer wat hudder. En we willen even in Drachten, dat je me goed vindt, maar u volgt de gast. Ja, Iris Kroes. En Iris Kroes had sowieso altijd druk natuurlijk. Hoe is het met jou trouwens? Ja, goed. Want ik zag een mooie post op cruises die staan weer dorst. En dan weer met nieuwe nummers. Met Braas bent zo'n gong bent. Ja, klopt inderdaad. Ja, we moesten op het bevrijdingsfestival, dus dat is ook wel heel erg leuk. Ja. En een speciale rol, toch? Ja, klopt. Ik ben alle Friese ambassadeurs. Die ben bij elkaar op om samen met het Koninklijke Luchtmachtkapel te zongen. Dus dat is wel heel erg leuk. En Montejo nog in Drachten. Ik maar de bazuin. Dus dat is wel heel erg leuk. Okay. Maar Joet is mijn nieuwe single uitkwam. Vertel! Ja, nou, ik vind het echt vet leuk. Ja, daar begint het mij toch? Ja, nee, ik vind het echt heel leuk. Het is een Fries noemen namelijk. En dat vind ik toch wel een beetje spannend natuurlijk. Maar ik ben er zelf echt heel erg blij mee. En we hebben echt gezocht naar een sound en naar een... Waar is wij? Samen met die twee jongens uit Grains, producer teams, zeg maar. En daar hebben mij in hoesje zitten. Af en toe, zoals je misschien op Facebook, ik wil zien in hoesje zitten en dan maakt ze muziek. En dan loeken we zijn helemaal weer om. En even in the middle of nowhere, zeg maar. En daar ben we nog vestjes aan het meidje. En dit weer een van de mooiste pareltjes eigenlijk die ik hier listen. Dus ik dacht, ja, dit moet gewoon de volgende single worden. Ja. Goed, dan kist inderdaad, was al zei hij is in het Fries, maar ik in het Nederlands kiezen, kist Engels gedaan. Ja. Waarom toch uiteindelijk het Fries? Ja, we waren bezig en zijn van we hier een hele mooie melodie betocht. En toen zijn die jongens van, kan je niet een Friese tekst opmaken? Want zij komen uit Grains. Ik dacht mijn best. En toen zong ik het. En toen dachten we, dit klopt gewoon heel erg. En ik dacht, het is natuurlijk het hier dat Friesland natuurlijk vet in de belangstelling stiert. En het zou wel mooi wezen dat er weer eens wat Friese muziek in Nederland terecht komt. Hij leidt nog, of tenminste dat idee voor deze muziek. De tekst zelf, hoe was die screen? Heb je nog afzondering of niet? Ja, op bed. Oh ja? Gewoon achter de laptop. Gewoon achter de laptop, want wij zien draaien echt een heel sterk gevoel hoe moest gaan. En toen dacht ik van, dan ging ik even een beetje dit en dat. En dan ben ik wel wud en dan denk ik van, dit rint even net mooi. En dan passen we het krek zo lang aan, totdat het wel mooi rond. En dan weet hij niet eens Grains. Dus ik meer van de Friese taal. Dus we hebben wel echt maar zijn trein die in. En dat vind ik wel echt te gek. Goed, Friesland even goed deel zetten in Groningen. Zeker. In Grains. Zeker. Nou, de rest van Nederland nog natuurlijk. Ja, wat wordt het een landelijke release? Ik hoop echt bij Van Oeral en Delta Games, is maar. Nou, dat weet ik niet. Na idee en toen weer het Webisto. Ja, dat is wel, en dan is dus ik al 50. Dat riech je pas wel weer een nieuwe titel, vind ik net? Nou, dat zou heel mooi wezen. Het Fury, maar we daar nou wat over weten? Nee, ik denk dat je hem ook gewoon liefst kennen. Toen was de clip mijn naam. Voor de meesten, je kent hem heel de beharken op de radio. En als je de beeld bij ons met de verhaling even zien op snijden, dan show je hem de clip er echt bij. Wees die makke? Hij is makke in Skorrel. Okay. Ja, in het Duin. Ja, of all places. Ja, de Screur in de bos in the middle of nowhere van Drenthe. En de videoclip in Skorrel. Ja, en in het Fries. Dus ja. Nou, maar is mezelf ook kon ik. Nou, dit is mijn nieuwe single Vuur in mij. Bregen oer, we wien en winners. Onderwijs kon het toch mis. Zelfs al hier en wij die willen. Min deze bij dij, maar mijn gevoel ging uit. Roes met mij troch de zinnen. Skienend door het heideveld. Ik woest zelfs net Safirinnen. Zij dus niet je mij, of het wienen we zo stil. Wie is het vuur in mij? Het is nou echt voorbij. Nou kan ik opnieuw beginnen. Ik viel me net alleenig, want ik kon het. Nee, ik denk met meer aan die. Dit gevoel had te lang worden. De liefde
saffier voort. En door zoes mijn het versquorden. Het is nou net meer in de loop. Wie is het vuur in mij? Het is nou echt voorbij. Nou kan ik opnieuw beginnen. Ik voel me net alleen, want ik koel net. Nee, ik denk net meer aan nou kan ik opnieuw beginnen. Ik voel me net alleen, want ik koel het. Nee, ik denk net meer aan die. Want ik koel het. Nee, ik denk net meer aan die. Want ik koel het. Nee, ik denk net meer aan die. Ja. Nee, noem maar. Als je de radio ervoor had, maar als je de beeld beginnen hier de clipje kennen, een mooie dromerige clip. Ja, een dromerige clip inderdaad. Ja, het moest al je bouwken passen. En ik ben echt super blij dat ik hier de primeur kon doen natuurlijk. Ja, nee, dank je. En we draaien, noem maar ik ook gelukkig wat op de radio. Het is een prachtig mooi nummer. Een beetje ballads. Ja, fantastisch. Ik hoop dat het een dikke hit wordt. Het zou echt heel leuk zijn. En als een Friese natuurlijk, dat ik een beetje support. Een beetje stiepie toch? Ja, precies. Dat zou echt de gek zijn. Ja, leuk. Plaat is uit, clip is uit. Maar ik vreet toch even verdere plan nog voor dit hier? Ja, er ben verdere plan, want er komt nog een single aan. En ik ben dus bezig. Al die hoeskes, dus maar die weekjes dat ik me veromloek, dat wordt uiteindelijk een album. Dus, maar Matjen of dat dit hier nog slaagt, of dat het oorje wordt. Dus, hou het niet. Ja. Precies. Leuk dat het weer. Goed. Plaat is uit. De clip is uit. Hij is wel eigenlijk op YouTube te zien trouwens. No, ik heb hem echt timed om jou te fjouwen. Ja. Dus het komt echt precies goed uit. Dus van nou kan wees me op YouTube zien. Ja. YouTube, mocht je nogmaals de radio aan en het noemt alleen een jet ha, dan kan je hem dus no action. YouTube, Iris Kroes, 4 in mei, naar je single. Go zien. Dank u wel. Goed, we hebben een break en dan komen we even om. Met onder andere Jacobus Zeuninga, Restless. We praten nog even over Waterrock, NWH, Cross Guitars. Prachtig festival. Ek hier in Friesland. Ek daar blikken we op vooruit. En Erik zit lekker. Alles goed, Erik? Het gaat hartstikke goed eigenlijk. Het is helemaal net zo'n chaos als het altijd zei. Nee, hè? Maar is. Het valt mij reusachtig. Dat komt er mij, hè? Ja, komt er uit. Dankjewel, joh. Hey. Straks is verder met Noorderwiel Live. Nou eerst de badskippen. De Woonboulevard Groningen vindt u aan de Peizerweg en het Hoendiep. Alles op woongebied in meer dan 60 winkels. In elke stijl en iedere prijsklasse. Aanstaande zondag is het van 12 tot 5 koopzondag. Kijk op woonboulevardgroningen.nl. Hal je trawalje, wielenwalen, aaitjerren, douwstrieken, gauwoord. Het Grut Fries Dicté komt er weer aan. En dit hier een speciale editie op 21 juni met zo volle mogelijk deelnemers op het Oudehuis de Tjerkhof in Ljouwert. Door mij en vestig je mij een nieuw record. Valkenflappen, Ian Asser, Koord Klommerje. Meld die aan op friesdicté.frl. Elke nie een keer meidwan. Ik heb huidproblemen, dus voor mijn eczeem is het gewoon super. Het ultieme voordeel is toch wel dat ik die badkamer nooit meer hoef schoon te maken na afloop van het douchen. Douchen en dan de douche niet meer schoon hoeven maken. Heerlijk. Aquacel. Geen kalkaanslag meer en heerlijk voor de huid. Aquacel.nl. Cel met een C en dubbel L. Zonneallergie met zonneblaasjes? Kruidvat helpt je. Met de zonneallergiespray factor 30 van Lucovitaal. Nu alles van Lucovitaal 1 + 1 gratis. Kruidvat, steeds verrassend, altijd voordelig. Medisch hulpmiddel is voorgebruikte gebruiksaanwijzing. Omroep Friesland. Oorstemt op dij. Als is nog een liedje en we blikken natuurlijk nog altijd vooruit op het bevrijdingsfestival van morgen. Maar nou eerst, het nieuws hier uit de provincie met Dieter Seijers.
Een man uit Appelskea moet een ier de cel in vanwege giezeling en bedrieging. De man bedrieg einvlieden hier een meewerker van een bar in Appelskea met een gaspistool. En hij giezelde een aantal uren. De man deed dat omdat er pakt worden woord door de politie om zijn help te krijgen voor zijn problemen. De rechter vindt dat er daarbij te min eeg hier voor de gevolgen die de giezeling en bedrieging hier voor de meewerker van de bar. Jonken de celstraf maakt de man een skeervergoeding van €3.000 betalen aan het slachtoffer. De eigenaar van Wetterpark Aan de Poel in Terhenne mag in principe van de gemeente de Frieske Mar een nieuwe recreatiehuizen bouwen op zijn park, maar net zat dat zelfs graag wel. De eigenaar had plannen voor 6 tiny houses, maar de gemeente vindt het beschikbare terrein daar te liets voor. Nevens de gemeente is er maar plak voor 3 van zulke huisjes. De eigenaar moet van de gemeente ook nog aantonen dat er verlet is van meer vakantiehuizen in Terhenne en zwaar je van genoeg parkeerplakken. Bioscoopketen Pathé maakt het voor jou een uitzondering in symboliert wat de derde betinking Joen ongeet. Gewoon wij lid Pathé op 4 mei om 8 uur de films gewoon terugdraaien. Omdat het in jou gebruikelijk is dat de films wollenskofke stilzet worden, gebeurt dat Joen en gewoon. Pathé is einvliedenier eigenaar worden van de 2 Jouter bioscopen, Tivoli en Cinema. Een man uit Matwoorde had een boete van €250 gekregen omdat er auto reed wielster onder invloed wie van wiet. De man moest een bloedproef doen omdat er belutsen weer bij een aanrijding op de Grutte Diek bij Oudeholt-Wolde. Die aanrijding werd het gevolg van een verkeersruzie tussen de man uit Matwoorde en de inzittenden van de auto. Ze konden elkaar. Jonken de jildboete kreeg de verdachte ook nog een rietontsissing van 3 mannen onder bedingst. Het waar dan. Er is een soort zinnen, er is maar een beetje wien. Het is een gratis sextje. Morgen in de zinnen er echt aardig bij. Het wordt 18 of 19 graden. Snijn is een echte zimmerdag, maar zinnen en 21 graden. De dagen daarna bleef het zimmerbaar met temperaturen van boven de 20 graden. Man, we gaan rijden. Mooi zo. Meidje, je maar drok hoe de te varen koers. Wij, meidjes, wel drok hoe je vermogen. Wierde en Partners Vermogensbeheer. Eerlijk, helder, transparant en duidelijk. Wierde en Partners Vermogensbeheer. Jouw vermogen is uw zorg en uw vak. Wierdevermogensbeheer.nl. Wij komen echt bij jou thuis. In de Gelderse streken beleef je de grootste avonturen. Bezoek de leukste kindermusea in de regio Arnhem en het Rijk van Nijmegen. Of ontdek de meest spannende kastelen in Rivierenland. Gelderland levert je mooie streken. Geldersestreken.nl. Nederland heeft een nieuw goed doel. Fonds Verstandelijk Gehandicapten en Revalidatiefonds bundelen hun krachten in Handicap NL. Eerlijke kansen voor iedereen met een handicap. Ga naar handicap.nl en doe mee. Eten, slapen of actief. Geniet van een compleet dagje uit bij Moekemoren in Appeltern in recreatiegebied de Gouden Ham. Gelderland levert je mooie streken. Geldersestreken.nl. Onderhoud aan uw auto? Autoservice van de Meij. Verf het. Joost Joghurt, elke dag. Frieserieden van de Meij. Zorg ik op autobedrijfvandermeij.nl. Omroep Friesland. Morgen weer live. Bij Willem de Vries. Het laatste jaloeren van Noorderwien Live, het muzikale dwarsplein van Friesland. Als ben optreden van Jan Kobus Seuninga hier, eindigt met een heel bijzonder lied. Dat had alles te krijgen met Jong, Fjouwer Maaien, de derde betinking. En Restless zal ik nog 2 noemen spelen. En zij ben natuurlijk morgen echt de gast op uw Woordrock reunie. Johannes, hoe is het met daar, jongen? Ja, nog steeds goed, jongen. Is het een beetje net zin of net? Ik hoor. Ja, hè? Ja. Is morgen wat warm bij bevrijdingsdag? Nee. Lekker thuis? Ik ga lekker thuis zitten. Gewoon Noorderwien ervoor zetten. Het is op televisie. Ik ga lekker boeten zitten. Ja, op boeten. Ipadje erbij. Ja, mooi dan. Een drankje erbij misschien. Oh nee, ik ben nog reden. Ik geef even naar de Woordrock Crew. Ik vind het zo mooi dat ze hier binnen, Kees Kouwstal. Ik denk dus toen, nou te keer mijn hele groepje die hier best iets al die jaren mij maken had. Hè? Had je net hier mist? Ik heb absoluut geen enkel jaar. Nee, geen enkel hè? Helemaal niet. Nee. Paul, doe ik net? Nee, ga ik naar die mis. Nee. Ik denk dat er een uitzonderingen met. Of je van het begin tot het eerste begin op het veld tot het einde tot de laatste rotzooi opzocht hebben we erbij geweest. Ja. Dan lijkt wat rotzooi op dit veld. De laatste borrel was het altijd. Even bij de boeren eventjes een borreltje drinken. Dat was het eind van het festival altijd. Hoe blieft wist u bij de uitvinding van een beker die net meer kapot ging, maar gewoon... Daar waren we heel blij mee. Ja. Op een gegeven moment hadden we inderdaad een jaar dat we overal splinters moesten zoeken. En toen hadden we in Kiel al onbreekbare bekers. En toen hadden we zoiets, dat gaan we op dat festival ook doen. Ja. En toen hebben we inderdaad iemand ervoor gevonden die die dingen kon leveren in grote getalen. Ja. Opdruk erop. En dat was altijd, wat kosten betreft, was het een goede post. Want ja, goed, die dingen werden in feite gewoon verkocht voor een munt. En al die bekers gingen er bijna altijd door. Dus...
En Snijder met een kater. Ja, dan hast je wel eens plastic zocht of net? Ja, heel bot zelfs. Dus dat wie van mij op het voetbalveld de eerste metal-editie met Sepultura. Dat we heel wat plastic zacht hadden. Dus ik ben zeer blij met Kees en het idee om die bekers oors te maken. En van mij werd ik redelijk uniek dat we die. Er is een heel veel nijvolging geweest, maar we werden daar wel redelijk uniek in. Dat zo'n bedrijf ik dacht van, hé, daar maar wat op vinden. En nu is het net overal al je systeem om het afval zo vol mogelijk te gaan. Dus. Hoe zocht je weer om op Woordrak? Ja, heel positief. Dus uiteindelijk had voor mij een periode van hier 5, 6 geweest. Nou, behoorlijk. Ja, behoorlijk. Maar uiteindelijk altijd, het moet altijd een zwak bloeiende verhoren. Dat is het mooie ervan. Als je familie, ik wist maar iedereen, we komen uit alle geledingen, we komen weer wat bij elkaar. Maar dat had bij iedereen wel wat. En ik, dat er nou weer zo'n spandoek ergens hing. En ik denk van, op een of andere manier is het altijd nog wel aanwezig. Wils het festival er al sinds 2009 net meer is. Maar kijk, onderhoeds leeft het toch altijd. Dat is mooi. Ja, apart, hè? Maar dat geldt natuurlijk net voor elk festival. Nee, dat is denk ik, en dat kriebelt dan ook wel weer eens in het meeste God bij je werd en in mijn dat kreeg ik wel mooi om lid dan zelf iets bedenken, maar dat had ik nog wel wat dat je er toch een paar keer per jaar weer aan herinnerd worden. Ik zelf nog wel, wat ik zei, niet of zei en die is heel lang, maar dat wel herinneren wordt van dat meesten ter weer hoe ha. Hoe dat spannend sprutsen, Paul, wat ook wie Woordsk? Meestal omschreven een typisch Woordsk festival. Ja, denk ik wel. Ja, goed, het weer natuurlijk eerst was aan, maar het is letter grutter worden. Het is letter, volle internationaal. En dat kwam natuurlijk omdat je gruttere bands dient. Maar wat ik straks in mes zei, we zien toen ook in oren tijd en dergelijke. Toen gingen de meesten, toen werd ik nou meer een cultuur dat meesten voortgingen naar festivals. En ik kan me nog goed herinneren dat wij stappen makkelijk in de auto en reden 2 uur naar een festival in Eindhoven, naar Dynamo. Maar die mensen in Dynamo die zijn van, daar in Friesland, dat is wel ver weg. Ja, we zijn het skreksvier dat je naar Usta komen. De mensen die reizigen, die waren toen minder te reizen in elke. En ja, goed, wij gingen gewoon overal heen en elke. En dat maakt het wel speciaal. Onder andere wakker, Theo, dat best heel vaak west. Is dat een vergelijking met een Woordrak? Nee, langer. Dat wie volle greuter nog, volle massale nog. En de locatie daar weer ik volle bekrompen nog als in verhouding dan wat het mij Woordrak weer. Dat wie nog volle greuter. Dan is het echt, dan is het weer een woordfestival. Gewoon iets aan besloten. Morgen even niet oud, mij wel hè? Nou, maar even wat oor nog. Nou, al hier. Wat wij ervan vinden, wat vies er zelf eigenlijk al iets van. Ik organiseer morgen het feestje, dat zei het genoeg, dacht ik. Ja, maar dat gaat door eerste 3 hier en die oren. Ja, nee, ik haal dit genoten van het festival. Ja, natuurlijk, absoluut. En soms hoort iets op. En dan is het misschien niet meer goed, hè? Ja. En maar ik dingen net vol. Maar ik denk morgen in de geest van dat we een hele mooie dag hebben. Dat denk ik ook. Vaardel. Ze hebben zeker met bezig worden. Kom maar nog alleen bij je. Ja, dank wel. Water. Ik ga naar Jan Kobus. Ja, een van de recordholders denk ik. Die op, ja, de beste eindelijk zo'n buurt. Ja. Oh, nou, dat is sympathiek. Oké, ja, dat volgende nu ga ik helemaal los. Oké. Ja, goed. Nee, dit hoor. Oké. Eindig straks zeg ik nog maar een heel mooi nummer. Maar dat doen we straks. Picnics, Kobus, dat is een beetje toch de onleiding om daar te vragen om de rode lijn morgen een beetje te verzinnen in de gaten te houden, denk ik. Ja. Wist je dagelijks, wekelijks on herinneren nog? Hoe die Kobus-tiet, hoe die Picnic-tiet? Nou, wel heel vaak. Je ziet nog steeds heel starende blikken soms als ik ergens loop. Dan denk ik, oh ja. Dat is hem. Ja, dat is hem. Ja, precies. Ja. Hoe is het om morgen daar op het podium? Er doet gelukkig ik nog wel wat nijwerk, maar ik is morgen Picnic en Kobus nummers te aan. Hoe vies dat? Nou, het was even studeren. Ik had sommige Kobus nummers 30 jaar niet meer gespeeld, dus ik moest even denken. Maar vond je het moeilijk of net? Vies het moeilijk? Nee. Zit gewoon in het repertoire? Nee, puur de tekst moet even in het hoofd blijven hangen, maar... goed. Voor de rest, just do it. Ja, laat me doen, ja. Welke kies er nog? Ik ga nou een nieuw nummer. Nu heet Herman moest naar Brada. Ja, kom eens zo dingen! Hey! Hallo. Herman moest naar Brada, maar Herman had geen zin. Herman dacht ik kappen met, ik stem er niet met in. Maar Herman moest naar Brada, maar Herman had geen zin. Herman dacht, kijk het maar, ik stem er niet met in. Want Herman moest naar Brada, maar Herman had geen zin. Herman dacht, ik kappen met, ik stem er niet met in. Maar Herman moest naar Brada, maar Herman had geen zin. Herman dacht, kijk het maar, ik stem er niet met in. Herman was een jongenstie van amper een jaar. Herman dacht, bekijk het maar, mij maakt toch nog niet kaar. Het station, daar moet ik razendsnel naartoe. Ik neem de trein naar India, mijn vlees is daar taboe. Want Herman moest naar Brada, maar Herman had geen zin. Herman dacht, ik kapte met, ik stem er niet met in. Maar Herman moest naar Brada, maar Herman had geen zin. Herman dacht, kijk het maar, ik stem er niet met in. De Brada-clan vol
koud kikkerland, zing met dit refrein. Want Herman moest naar Brada, maar Herman had geen zin. Herman dacht ik kap ermee, ik stem er niet met in. Maar Herman moest naar Brada, maar Herman had geen zin. Herman daar bekijk het, maar ik stem er niet met in. Brada's vleesbedrijf gaf de jacht op. Financieel gezien een behoorlijke strop. Maar Herman woont nou op en van bijna zijn rijke poor. Zijn vegan is van de baan, zijn vlees ging niet te loor. Want Herman moest naar Brada, maar Herman had geen zin. Herman dacht ik kapte met, ik stem er niet met in. Maar Herman moest naar Brada, maar Herman had geen zin. Herman daar, kijk het maar, ik stem er niet met in. Ik stem er niet met in. Hij stemt er niet met in. Ja, alstuur. Geen vragen verder? Nou, oké. Dan stap ik aan de kant. Schitterend. Jan Kobus Zeuninga, dat wordt nog wel eens wat dat noemen. Ik zou het gewoon vaak spelen, dan wordt het misschien wel een bekend noemen. Wat zei je? Ja, het lijkt wel aardig in het gehoor. Jan Kobus Zeuninga, dadelijk komt hij natuurlijk weer om opzien. Nou, dit weer een quattro. Ja, precies, ja. Deze clip. We gaan verder met muziek van wat steviger aard. Ze spelen morgen op het bevrijdingsfestival, op het Waterrock Reunie podium. Limburgs MBR, jongens. Dit is Restless. Never happened to me before. It looks like magic.
Heerlijk, Restless. We gaan nog hier nummer. We praten echt nog even over het Cross Guitars Festival. Wat is na je week? We hebben nog een met 3 mei. 2 man hier achter de bar. Mooie klompjes trouwens. Wat voor klompjes ben dit? De VV-klompjes. Had een bepaalde naam. Ik ben opgegroeid op Skriantjes. Maar... Oh ja, ik heb geen idee, joh. De VV zit er ook nog eens mee goed nou. Albert en Jan Martin. Het is Wessevier. Ja, samen we hierom, hè? Ja. Ja, nee, dat gaat heel vlot. Maak Ellis Friske Pjel, het jaarlijkse festival. Ik hoop dat de waarsvoorspelling wordt mooi binnen. Het is altijd heel gezellig daar. Liedskalig? Ja, heel iets schalig. Ik denk dat we tussen 120 en 140 man jongens hebben. Ja. En dan ken ik nog wat barren heen en weer. Dat is ook wel handig hè, voor Appie en co. Ja. En, maar we overal wij. Ze snijden ze de eerst uit Ierland, Engeland en overal wij alweer in het vliegtuig. Ja. Dus, ja, mooi man. Ja. Waar is het er al hier dit hier? We beginnen met Jack Bottleneck, mijn band, en Ralf de Jong. Ralf de Jong hebben we vorig jaar ook gewoon en die had een allermachtigste indruk op ons achterlaten. Dat is mijn band. Dat. Hij wil, als hij alleen gaat, wil hij hem zelf wat verdwalen in, dan rent. Maar mijn band is echt heel geweldig. De toontjes, dan hebben we hier altijd dus boogie on en een beetje stethoscoopgericht. Wij komt het festival ik. Ja. Maar dan proberen we wat van ouder te komen, maar net helemaal. We hebben eerst British Fame, dat is van Jos Hartenveld en co. Nou, die door van alles, Judas Priest, Black Sabbath, Whitesnake, het hele gebeuren, Zeppelin. En dan hebben we de op- en top Status Quo band van Status Quo, hè? Status Quo, ja. Nou ja, ze spelen op het moment beter dan Quo zelf. Ja. Dat ken ik ook trouwens op het moment. Dat is een puinhoop geworden. Ja. Rick Paver, DS, Weinig van Oerbloem. Dus dan gaan we echt een Britse jongen. En dat gaat er wel even leuk om. Maar echt hier een Sandig Rock, beetje 80. De Freeds Hercules hebben we uit Noorwegen. Geweldige boogieband, een beetje Southdun nog ertussen. En we zullen de Fransen Carousel Vertigo hebben, maar die had ook weer al letten. Dus we gaan ook Weekend Rocks uit Drachten en omkrieten. Dat is een leuke band. Die hebben we de Freeds erbij, dus fans van Weekend Rock. We gaan kaarten, crossguitars, apenstaartje, live.nl en er kunnen nog een paar mensen bij in. De zaterdag hebben we de oergezellige barbecue. We hadden een mooie waar bij, hebben we besteld. En Vocal Roses, de dames die we hier ooit een keer wijkaapt halen. Dat ze zijn wat maar we nou... ja, die hebben voor u stel. Toen hebben ze met mij nam. En sinds dat hier komen ze bij u met heel gevarieerde, leuke muziek. Lollig, protte humor in. Dik feest dus. Ja. Jongens, Jos Hartenveld, die hebben een contract mee, die komt 2 keer. Two Faces, Dr. Tamtam. Vorig jaar hebben we die op een wijze gewoon en de hele tent op een kop. Nou zijn we die loeken we voort naar de zaal, die staat hier erop. En Voltijds, dat is bij mij de winnaar, of finalist Dave Vermeulen. We zijn laatst naar Duna-sjoen in Drachten. De band is allemachtig groeid. Dus dit is echt een hele geweldige band en die zal je feestje afsluiten. Goed jongens, Cross Guitars. Njoggen, onder mij, treedje maar, het wordt gezellig. Net vinden maar erin hoor. Super jongen. Het begint met je al om je naar horen, met je dan het feesttent hier. Iedereen van harte welkom. Zij zo'n nationaliteit Willem. Ja, ik ben graag komen. Ik kom zeker ik weer. Ja, altijd welkom. Ja. En dus, alleen dat is al heel bijzonder. Dus we hadden er ook rustig nog doen. Ja. En het waren een beetje mij zit Willem. Jongens heren. Wat kan er gebeuren? Net staan maar heen. Jongens, we maken er zeker na week nog geen reclame voor. Dankjewel, Cross Guitars. Want ik mag nog naar Restless daar. Guys, wat wil je mijn laatste nummer? Juster als Joert. Live in Noorderwind, freestylige metal!
Ja. Wat wie de titel? Joert als juster. Friesktalig, hè? Absoluut. Nee, noemer. Mooi Op Waltrok of net? Jawel. Absoluut. Wrestlers, dankjewel. Hartstikke mooi. Ik maak je een rondje. Waltrok, Maarten, Fren, dankjewel. Tot morgen. Wat mooi, jongens. Dag heel. Doe ik bedankt. Doei, jongens. Kwas Gitaars, Nijwikken, feestje bouwen. Dankjewel, jongens. Even het laatste woord. Erik komt erbij. Voor het mooi dat er voor mij bij wist en morgen ik. Zijn wij Jan Kobus het laatste woord als even jaar, Joert? Ik dacht, wrestlers, Joert als juster. Ja. Het is morgen is het feest, maar Joert is ik voor jou maaien. Ja. En dan Jet, dit versje, dat Jan Kobus de show mee aansluit, absoluut bij. Take it away. O, mijn liefde is zoeter dan honing is. Zoals een bloem het zonlicht het liefste is. Zo lief is zij mij die mijn muze is. Ik heb haar lief, maar niemand weet dat zij mijn liefste is. Ik heb haar lief, maar niemand weet dat zij mijn liefste is. Ik heb haar lief, maar er is niemand die dit weet. Ik heb haar lief. O meisjes van Auschwitz, o meisjes van Dachau. Vertel mij toch waar mijn liefste is. Vertel mij toch waar mijn liefste is. Vertel mij toch waar zij is. Ik heb haar lief. We hebben haar vandaag voorbij zien komen. Van waar zij kwam, kan zij nog dromen. Maar niemand weet waarheen zij gaan zal. O, mijn liefde die alles verwarmen kan. Zoals mijn hoofd rust in haar linkerhand. Zoals haar rechter mij omarmen kan. Ik heb haar lief, maar niemand weet dat zij mijn liefste is. Ik heb haar lief, maar niemand weet dat zij mijn liefste is. Ik heb haar lief, maar er is niemand die dit weet. Ik heb haar lief. O meisjes van Mauthausen, o meisjes van Belsen. Vertel mij toch waar mijn liefste is. Vertel mij toch waar mijn liefste is. Vertel mij toch waar zij is. Ik heb haar lief. We hebben haar een gele ster zien dragen. Zij kreeg geen antwoord op haar vragen. En nooit zal zij hier een antwoord krijgen. O, mijn liefde die alles verwarmen kan. Zoals mijn hoofd rust in haar linkerhand. Zoals haar rechter mij omarmen kan. Ik heb haar lief, maar er is niemand die mijn liefste kent. Ik heb haar lief, maar niemand weet waar mijn liefste is. Ik heb haar lief, maar er is niemand die dit weet. Ik heb haar lief.
partij. Hoe is het mogelijk? Ja, dat is Keertsen in Friesland. Wees erbij. Snijn, 6 maaien, mooie haatklassenvrije formage om olvoeren, Frenscher en vrouwje haatklassenvrije formage.